Ove Akkerum, 13 Ljouwert, de winnaar van Juster dus. En 14 Starum. Ja, het publiek is weer machtig naar Ierzicht gekomen om deze wedstrijd te bewonderen. We zeggen niet correct het startskip al, daar wapperen de vlaggen van Drachten. Er is die een haarletter A aan boord. En dat had alles te krijgen. Maar de baan zou uit ieder joert inline is en de route zou uit de skippers geacht worden die aan te lezen. Want Elke, ja, wij hebben joert mee te krijgen. Net al te volle wien, je een bepaalde wienrichting. Hoe leidt de baan erin? Ze hebben baan A, dat is ik de inherent onder vlaggen die ze daar op het startskip hebben. Over soorten veenhopvlagen wezen, maar baan A budget dat er 2 boeien in lezen. En die moeten voor de technische zielen onder ons stuurboord rond worden. Dus er wordt maar de klok mooi zield. Maar we hebben oorjaren wel eens een keer de mazzel gehad dat de wien rucht op de wie de I is, nou nee, op de I, dragstrie staat. Dan hebben we nog een cruiserakje. Maar het is nou de hele tijd heen en weg zien. Dat beziekje is een beetje spannend te maken. Dat zorgen we nou in het beeld terug de gele boeikes. Ze hadden dus een obstakel maken in het water dat er wat er van nou in komt. Zeg maar een kunstmatige tienje hebben we hier op de I om het wat spannender te maken. De startvolgorde is bekend. Dus die is voor morgen is die omdraaid. We hebben hier wat. Maar de finish, daar is ik wat mooi. De waarman had van de morgen al zijn dat hij tieren benauwd is dat de wien er helemaal uitjet. En de commissie had zijn, wij willen wel een goede wedstrijd zielen. En zo heb ik zijn dat ze daar ieder jaar altijd hun uiterste best mee doen. En dat leeuwen wij graag. En daarom hebben ze zijn, we maken waarschijnlijk een kwartere wedstrijd. Dat betekent dat ze dan net finishen op het plak waar ze staat binnen. Wat oors wel wat, maar dus je het net. Maar daar zit weer een andere consequentie aan vast. Want als dat volgt, dat zo voor morgen de finish oneerlijk wezen. Want dan ben ze op het, of ze joert oneerlijk wezen, want dan finishen op het plak waar ze lezen. En hoe ze net nog het bordje dat te zien. Dus dan hoeft degene die van achterop komt net nog via de trog te zien. En zodat je het dus wezen, dat je al kwarten weet is, dus de gewone finish bij een boeiloid, dan hield dat voor morgen op je woord, ik vreeg. Ja, een ingewikkeld verhaal dus op het eerste eeg. Het is al even spannend hoe het een joert ontwikkelen zal. Want als de Waberjochten uitkomen zoals ze nou denken, dan is het mogelijk dat we straks met een Zuid-Eerste Wien de wedstrijd uiteen zetten. En dat die in de rim van de medium misschien wel 180 graden draait. Ja, en hoe moet je dan nog een baan uitlezen? Nou, om dat voor te wijzen, behoudt de commissie haar het recht voor om die wedstrijd in die zin wat in te kwatsen. Het zou dus best kennen dat we jou van jou nog klaar binnen. Maar het ken ik wel dat ze hier 3 uren al de finish erin gooien. Wat in elk geval blijft is dadelijk het fenomeen walstart. En dat blijft een heel mooi fenomeen. Alle scootjes lezen op noemer aan de kant. En die maaien straks in 1 keer het tuig omheen hiezen. En dan het wetter op. Ja, ze lezen nou in het Grietmansrak. Dat smelle streekje wetter, daar komen ze dus in deze wedstrijd net weer. Ze blijven op het wetter waar je nou op uitzoeken. Hier in de lengte, in de 40 zullen we hier zicht. Dit wordt het wedstrijdwetter. Hier moet het goed gebeuren. Hier lezen 2 tonnen. En tussen die beide tonnen, daar moet de strijd uitvochten worden. Ja, de gele boeikjes hier op de vakroom, die vormen je de hindernissen. Daar ken je dus een oorskip onroppen van Romte van de Wal. Want het is een soort kunstmatige wal die ze erin lijn ha. En hier moet de strijd plak vinden. Maar ja, om te woeren, toen we hier omstapten, stier er een prachtig koeltje hier hoe maar. Ik zie er net zo hele volle meer van waarom. Dat wel Elke? Nee, we zien het nou ook onder wimpeltjes. Ja, ze hing je al een lied beetje naar onderen. Dat betekent dat er net al te volle wien. Maar er staat nog wat. We horen hoop. Ik denk dat er nou een windkracht 2 staat. We zien hier de vlaggen wapperen nog wat. Ik een dragster vlag erbij. Dat is voor de tussenporters. En er staat wat wind. Staat zoals ze zijn heel op het wedstrijdwetter. En we hopen dat hij zo lang mogelijk staan blijft. Ja, hoe komt het dadelijk met die start? Want de wind komt van achteren. En is het dan wel zo'n groot voordeel dat jou nummer 1 ha? Want alles wat achter jou leidt,
dat driehoed Oerio Hinnem mogelijk. Ondertussen zitten we al in het 5 minuten schot. Dus de gele bal is voort. En daarmee neemt de spanning af voor de skippers. Sjoggo's eigen skipper Bouke in het wedstrijdboordje met verslaggever Roelof Lausma. En de technicus Martin Wibbinga. Die zullen hun best doen om dadelijk deun op die startprocedure te zetten. René Diek is de cameraman die het helemaal boven het wetter hangt. Vince Ettema zit op de persboord. Die houdt het daar voor ons in de gaten. Dus alles mij elkaar bezieken we zo goed mogelijk een beeld te creëren van deze wedstrijd. Met een stuk als 4 camera's die het hun best doen om er zo dicht mogelijk bij te komen. Ja, Aroen hier weer het een memorabele wedstrijd. Een hele mooie Sealday, keurige wedstrijd. Er zit zelfs een kruisrak in. En toen voor de commissie als overture nog een lietsrakje extra in het Grietmansrek lezen. Dat weer natuurlijk om te bezieken nog wat meer eruit. Maar toen kregen ze deksel op een oors, want de wien voelde er helemaal uit. Dat betutte een protest. Ik weet net meer van waar, maar een van de skippers protesteerde. Dat met het meerdere skippers, dat het een net een eerlijke wedstrijd was. En daardoor waren de hele wedstrijd scrost. En dat wie doet vooral voor Jenne Wout. En ik meen de hele mannen op het tweede plakje een zoere appel. Ja, voor beiden heel het doel dat seizoen dat het haar beste uitslag weer. Die telde dus net mij voor het klassement. En hier zit al wat spanning. Het scootje van Huzum. Start nummer 1. We kroepen naar het startschot en dan in 1 keer. Met alle adrenaline oorsprutsen worden, met alles omheen. De skutter komt al in de oorslag. Maar het is nog een goede 2 minuten dat we wachten moeten op het definitieve startschot. Alle 4 meesten op een riege, stief achteren waar. En de wien die komt dus van achteren. En hoe groot is dan nog het voordeel als je het voorste schip binnen? Ja, dat is ik een beetje afhankelijk van het type skip wat je hebt. Het meest lienige scootje, de piepsters. En die binnen altijd rap uit de startblokken waaien. Die staan er bekend om. En een jouwere en een ljouwert en langwaard, dat zijn grote, brede skippen. En ja, die hebben in feite wat meer ruimte en wetter nodig om te accelereren. En ja, die zouden dan wat in het nadeel wezen. Ik denk dat ik een beetje van hoe bot het er van achteren komt. En hoe makkelijk je voorganger afdekken kennen. Wils de spanning dan neemt vanzelfs vooral op die voordekken. De lijnen maar dan los. Het tuig moet zo vlug mogelijk omheen erbij zet worden. En dan gas. We zitten 1 minuut van de start. De spanning gaat omheen. En op die start binnen ik wons die speciale oefening. Draaien aan die lieren in het krachthonk. En al met de hand het stieltriet vastpakken. Om alvast jeder de fok en de pieken bij te krijgen. En dat wordt een hele snelle actie voor sommige skippen. Ja, daar leidt het circus nou nog. Maar dadelijk is het 1-0 actie. En daar langs die kaders zie ik bosken mensen. Er deun bovenop. Dit is de Veenhoop versie van een skybox. Een grote steel premium. Nog 10 seconden voor de start. Maar hoe komt het met de wien? Is die er nog? Komt dat startschot wel? En daar is het schot. Er wordt start. Er wordt allemachtig draait om die lieren. Er wordt met de handen fok erbij zet. Er wordt met de loertes en de grote vaarbomen het scootje van de kant uittreuen. En Huzum beziekt het vanzelfs als eerste dadelijk het wie de wetter op te komen. Om vrij te varen. Dat ze net aandekt worden kennen. Maar nu moet het even echt gebeuren voor deze bemanning. Even de taken verdelen. Even het spel oerjaan. Want je hing het in de wicht in, hè.
En zorg dat er maar de handen door die stiel treden lutsen wordt om het die Liereman toch nog ietsje lichter te maken. En de tweede man die staat al klaar om het laatste stukje, maar die is net nederig op het Huizemerscootje, want deze man die denkt, ik zet alles terug. En zorg zo mooi en zo snel, alle scootjes haast gelijktijdig de ziel erbij gaan. Maar waar is de wien? Sjog eens naar de vaantjesboppen in de messen. Die wapperen verschillende kanten uit. Is er genoeg wien? Het lijkt erop dat Huzum in elk geval de bocht omkomen kan. Maar daarachter, hoe gaat het daarachter? En hoe jeder hij je waai is, want de wien komt nog wel daarachter deze scootjes waai, achter Grauw waai, achter Jenne Waard waai. Hij moet uit die wien waai komen. En als hij dat als eerste dwang kan, dan had er van geen last. Maar sjog die grutzeilnes hingen, sjog die vakkenus slap hingen. Heel hut gaat het net elke. Nee, het is spannend, maar het gaat net hut. Want Jirre verlies je of win je de wedstrijd in deze eerste paar minuten. Het lijkt toch dat Huzum, maar ik Grauw, Jirre al een beetje gaan krijgen. Alleen nog de fok van Huzum dat nog helemaal niet. Daar staat geen druk in. Wils Grauw al boord om boord, maar Huzum is. Dekt hij hem al aan. Ze kroepen vooruit. Zorgen ze er roerde dwars achter en het scootje reageert nergens op. Dit wordt zo wel dreig, ja, om voor te komen. Hoe komt dit? Met Grauw hier over de oren boten heen. De lijn daarvoor is al, ja, dat wordt al oorhouden. Noem het rijden. Jenne Woord met dat wezen, toch? Ja, Jenne Woord, ja, hier is ik niks om te doen. Daar ken ik niks van. Maar wat gebeurt er? Nou, terug dat ze aanhouden achter, gaat de kop van Grauw helemaal om. Die komt dwars in de veer te lezen. En kan Huzum hiervan profiteren? Want dit remmet, ja, dit remmet. Ja, Huzum had zelf ook niks. Nee. Ja, en ondertussen hing je de vlagen. Het wie haast dat de skutter de wien eruit sketten had. Want wie er op het startschot nog wien. Maar mooi het schot voel ik de wien voort. Ja, wordt dit een reglementaire wedstrijd? Dat is ik nog maar de vraag, Frederik. Het drielt alle keer deun op elkaar. Ze kunnen echt net manoeuvreren op deze manier. Zeg maar eerst misschien Bigelix van Grauw dat ze uit die walwaai komen. Maar de rest lijkt hier echt als een schilderij. Als een plaatje van een spiegel lezen ze niet op elkaar. Maar mijn ziel had dit net zo volle te krijgen. Nee, zo nou en dan binnen wat vlaagjes. Hij gaat nou ik om. Hier hing je de vlagen weer even wat strakker. Of tenminste, ze wapper je wat. Strak hebben we het net nemen. We zien ik onder wimpeltjes. Hij gaat helemaal om in één keer de wien. En dat wie al wat verzijn. Waar profiteert je van? Huzum liet het een beetje los van Grauw. Maar als die wien weer draait, gaat hij oordelkeer had er Huzum last van deze scootjes. Daar komt Jenne Waard ook al ontzetten. Want Huzum had de giek nog oer bakboord, wils Jenne Waard al hele wien maar het zeil oer stuurboord. Die had zien dat die wien uit een oren hoekenwaai komt. Huzum ziet het voor eerst nogal een beetje de hechte hier in het water. En liep het nou toch een beetje gong te krijgen. En om eens even achterin, we weten natuurlijk nog net hoe ze erbij komen. Maar Heerenveen is op een halfde plakje starten en liep het al een aardig handje opsketten. Die is al een groepje voorbij. En de Zuidwesthoeken, die weer van nummer 14, nou, uit allerlaatste plak. En dit liet het je wel een hele mooie verrassing te worden. Die gaat je toch helemaal... Hij mat natuurlijk wel wat een groter paard. Maar als je een wienbaan viest over het water... Hij laat wel helemaal vrij. Hij dekt het hele veld aan. Is dit nou het voordeel dat je als laatste starten meest achter de groep, maar die wint van achteren? Ja, dan iedereen die aandekt. En dan kerst ook gewoon een extremere slagmaatje. En met dit extremere waar... dan kerst er wel eens een keer voordeel van haar. We zullen hier op het water toch bepaalde stukjes waar wel wat rimpeltjes zitten. Dus er lijkt hier en daar wel een beetje wien.
Maar een hele prot is net. Maar de grote winnaar op dit moment van die start leek het toch de Zuidwesthoeker te wezen. Helemaal rechts boven in beeld. Die het om de vloot heen duwt en staren gewoon naar voren komt. Het zou wel een sensatie wezen. We hadden een keer ermee maken. Het is nog net niet zo lang, Lien. 2016. De Snekerpan. Skipper Douwe Visser nog. Start nummer 14. Finish nummer 1. Dat weer iets wat eigenlijk, nou ja, dat zou wel nooit weg gebeuren. Maar hij is onderwijs om extra een soort stunt uit te hellen. Ja, en wie er toe wel mooi een goede wien. Dat is een zielbare wien. En dan is het nog een volle gruttere kundigheid om het te rijden. Maar hier kan mijn sokken wisselende wien en ik uit verschillende richtingen. En nog wel hele grote verrassingen uit voortkomen. En het is een tour van de scootjes om het liefst wien wat er is te vangen. Dus de fok hing het rjocht naar beneden. Hetzelfde geldt eigenlijk voor het grutzeil. Heel starig druwt het spul richting de eerste bopperste tonnen. Onder de giek zorgen we de tonnenwessen straks naar Tamatte. Die leidt voor Ierzicht. Maar oh. Welke kant gaat het uit? En je zag precies, je zag correct waar het baantje wien leidt. Het is voor Huzum nog een fjouwer skipslenken, als de camerabeeld net bedriegen. Maar daar staat wat wien, daar komt wat wien. En Starum zie ik het helemaal op de andere kant. En Jerre Grauw, we zeiden het al uit de start bij. Die zeggen we al op die boot nu komen. Die ziet vers, die zit in de boot nou en die zit in die riegen. Hij was optreund door Woord en rekken stuurleers. En krijgt nou een setje mooi, ja, wat matje. Ja, en wat ken je? Je had het zo vol te vertellen. Als er geen snelheid in een schip zit, dan is hij echt net te manoeuvreren. En in dit geval is het dus helemaal niet zo gunstig voor Grauw dat zij hier op nummer 2 starten binnen. Want ze hebben last van alles achter hun. Maar in dit geval echt voor hun. En ze rijdt ze voort in de knel. En dat geldt eigenlijk ook voor Jenne Woord die daar weer achter zit. Kunnen we de track and trace even rondkrijgen. De start van de Zuidwesthoeker. En de achterste scootjes die wapperen je heel tijd meer uit richting Ierzicht. En dat kon wel eens net eens aan minneslag wezen. We zeggen dat het Zuidwesthoeken een hele mooie positie opsmeert. En ook die oren komen daar achterom. Daar het Jereveen. Ja, ze zitten allemaal met hetzelfde euvel. Waar is de wien, dat hele litse beetje wien en hoe krijg ik dat in mijn teug? En daar weer boven, of daar weer onder mag ik eigenlijk zeggen, de Zuidwesthoeken. En misschien is het even nieuwsgierig om naar de start te zien, want we hier natuurlijk de vaste scootjes goed in beeld. Maar wat badde er precies achterin? Waar kwam de Zuidwesthoek in één keer bij? Misschien de track en trace er even bij. Verspiel hem even snel. Achterin helemaal op het 14e plak. De Zuidwesthoeken Starum. Dit liep het goed. Die kiest ervoor straks om helemaal niet boppen te gaan. Die boppen is er wel. Ja, het liep het heel skokkerig nou. Zag zielen ze net er. Nee, een scootje wat stilheid, dat wordt net goed lezen terug, dat GPS-systeem. En dan begint er wat te zwabberen. Maar daar zien we dat helemaal bovenin de Zuidwesthoeken kiest om naar de wal te gaan. En dat had het vinger en ik dingetje. Die leidt er een skip voor en met 3 skippen onder hem. En die kiezen ervoor om helemaal die boppenwal te hellen. En daarmee zielen ze gewoon al over een hele vloot hinnen. Matten ze wel een langere waai. En het is nog maar straks afwachten dat ze de wien krijgen. Maar daar is het beeld van de start van de achterhoede. Huzum.
pakt de koppositie. Laai ik op koppositie, maar hoe kom je eruit? En hij houdt hem en hij maakt het gelijk een gotje. Mooi de orenskoetjes. En dat grauw is ondertussen. Ik los uit de boordjes, griebes onder de wal. En nou, jongens, hoe spectaculair het is. Ja, Heerenveen komt hier in de buurt van de tonnen waar ze eens straks pas omheen hoeven. Lezen dus wel een stukje heger als die orenskoetjes, maar nog wel een eindje erachter. Maar het wetter om hun heen wordt vlakker en vlakker. Ja, en als dit zo'n schotje bloed elke keer we dan spreken wel van een echte wedstrijd. Nee, dit is zo reglementair. In feite, als dit te lang wordt, net een eerlijke wedstrijd wezen. En dat zou wederom de Veenhoop skrost worden. En dat zou wel heel spietig wezen. Dus wij hopen op nog wat wien. Zie je het verschil ik, want helemaal in het midden van het beeld. Daar zie je een scootje aankomen wat Wolgong had. Die had echt een beetje wien. Die kroep naar voren daar wilst disnieren. Haast als standbeelden stil is ze op het wetter. Haast roerlees lezen. Net vooruit te braan. Ja, en Dissen had toch een vlaagje. Er komt zuiver wat. Dat kan natuurlijk wel hè, met dit waar. Dat je een privévlaagje krijgt. Dat je in één keer die hele vloot samen voorbij wapper je kennen. Ja, dit is een mooie manoeuvre van Auke de Groot. Je zag ik even de man die zich in de fok staan om maar de balling zelf een beetje te matchen. Want je wil nou ballen zeilen hebben dat lichte waar. De man met die sigaar achterop. Of nou ja, het is een tworrebout. Ja, rookten wij vroeger ook wel tworrebouten. De Safir zit ik er net naast. Maar hij had een tworrebout in de hand. En shut waar de wienwaai komt. En daarop bepalen ze voorop de loert kan erin. Want onder wimpel zelf kennen ze op het stuit niks al lezen. Zo min mogelijk rennen op het dek. En dan moet je je maar afvregen dat die fok wel wat doet. Want je zult hem gewoon negatief invallen. En dan werkt het er als een soort remparachute. Ze hebben het in de gaten. Hij gaat er weer uit. Ja, je hebt de hele mannen in de Zuidwesthoek. En die komen al wat dichter binnen hoor. En het is al zo moeilijk om te manoeuvreren. Dus je moet er heel veel vooruit denken. Ook om ervaringen voor te wijzen. En nou lijkt het de hele mannen ietsje meer wind te hebben dan de Zuidwesthoek. Wils de wimpeltjes weer een beetje beginnen te strak te stingen, zeggen we nou. En dan krijg ik wat zijn een gonkje. Er komt een vlaagje wien. Maar in deze vloot is het dreig hè, om je tussenuit te pikken. Akkerum. Snitserpannen. Drachten. Ze lezen haast roerlees. De boppen wat zijn. En als je de jouwer eens even gaan, die krijgt er toch een poesterke van achteren. Want ja, hoef je er achterop lezen, het is zuidwestenwind. De wind komt uit die hoekenwaai. Dan profiteren de achterste skippen als eerst van die opkomende wind. En die stoot in één keer, even tussen lietse aanhalingstekens, maar die hier er toch een mooi gangje. En wat zijn krijgt dat ik, dat vlaagje. Als komt die hem zien, daar gaat wat zijn en die sprint eigenlijk naar voren in één keer bij die groep wij. Ja, en als je dan het gelok hebt van zo'n privévlaagje, dan kun je er een gouden slag slaan. De fok staat vol bij wat zijn. Daar hoeft net meer in druk te worden. En die skarrelt je wat naar voren. Ze kennen het broeken van zelfs de man van Wout zijn, want ze zijn natuurlijk in grauw uiteenzet bij een 14e plak. Nou, dat wil je nooit. Maar mogelijk kunnen ze hier wat compenseren. Ja, dat is ze mooi hè. Ze rennen dik oer grauw in de Bigelix die er nog steeds stil leidt. En ze beginnen dus staren gewoon op jacht naar die nummer 1 positie die nog altijd is van Huzum. En dan is het mooi om iedere keer even te nemen van welk startplak zou komen. Want zij komen van het zonde plakje en grauw van het tweede plak.
Dus zij bin al een stuk of 5. En Huzum had hem nou ik. Huzum had de wien ik. En die liep het toch een mooi gat te slaan, hè? Er komt wat tekening in de street. Maar er zijn een paar scootjes die hem striem in ha en een paar die hem heel mooi ha. En dan kan die hele stad volgen in de prullenbak, want dan wordt alles strommelijk was smitten. Huzum zit er van terug. Grauw zieke te wien. En ja, dan had ze Huzum juist al je sneur een tweede plakje. En nou een eerste plakje. Ja, we rennen al een beetje op de feiten vooruit. Maar die had een hele mooie uitgangspositie. Ja, en sure het verschil is. Hè? Gewoon al een weer voor de kop. Je wordt zield. En je wordt zield, ja. En Sjurres wat voor meters die nou al pakt had op dat eerste lietse eindje. Ja, we constateren eigenlijk sneun dat er grofwij al een kopgroep in het klassement ontstaan weer van die eerste 6 scootjes naar de tweede helft van het klassement daar. Nou, het aardige van deze wedstrijd is dat de helft van die top 6 nou in de kopgroep starten mij en de orenhelden dus in de achtereind. En dat zullen morgen oorsom wezen. En dat maakt het echt wel interessant wat hier gebeurt. Dat we zeggen dat Jereveen en Akkerum en Ljouwert op Alve en Tolve en Tretje in Joert starten. Zitten die morgen dus voorin. En oorsom hielden dat vanzelfs voor Grauw en Jennewaard en Huzum. Die nou op 1 en 2 en 3 starten mochten. Wat zijn en Grauw hebben beide het gebied bereikt waar dat liets beetje winst zit. En die zielen nou ik niet voren en komen los van de rest van de vloot. Douwe had de simmer hoe het er al bij op. Zet hem nog even wat beter. Want het is brandende jitje, maar je moet denken op deze dekken. En dat liedje beetje wien, dat is dan net alleen voor het zielen lekker, maar ook voor die verkwolling. Ja, wat zijn. Die leidt een mooi stuk heger als Grauw. Ja, startnummer 1 leidt op nummer 1. Huzum. En daar is de wien ik alweer op. Satesjen, de fok, hing het alweer vlak naar voren, vlak naar beneden. Geen druk erin. En wat blijft er dan oer van die voorsprong? Voorlopig zit er nog een wereldseind tussen de nummer 1 en de nummers 2 en 3. Het is wat zijn op het tweede plak, Grauw op het derde plak. Dan valt er weer een gatje en dan is het helemaal verspraad. Hoe de hele breedte hast van het wedstrijdwetter werd Elsenien beziekerd een heel iets beetje wien nog op te pikken. Ja, en van deze beeld nou kun je natuurlijk prachtig zien waar de vlaagjes lezen. Daar liet ze rimpelinkjes op het wetter. Starum zielt er gewoon haast een eindje omheen. Maar die man die had deze beelden net. Dus die moet het gewoon horizontaal oppakken. Maar als je ze sasjen kent, dan weet je precies waar je heen sturen moet als je al een beetje gong hebt. En dat is ik het voordeel van als je die gong een beetje hoorn hebt, dan skip zet nog wel even terug trosje massa en dan kom je van vlaagje naar vlaagje. Maar lees je één keer stil, dan is het heel moeilijk om bij die vlaagjes te komen. En wij zijn benieuwd wat de wedstrijdcommissie met deze wedstrijd doet. Wordt deze reglementair zield? Ja als nee. Pieter Meter van het scootje van Akkerum. Die had direct nog wel herinneringen aan dit wedstrijdwetter, want de tonnen werd hij nou op tas hield. Het is al een ieder wat lien. Dan gaan ze maar 8 scootjes tegelijk eromheen. Er kwam een klapgijp en hij rekte de wetter. Een boordje pikte hem op om de vloot heen, zet hem dwijlt er weer waarom op het achterdek. Hij pakt het helemaal weer in de hand en zielde verder. Maar die zal die manoeuvre net gauw vergeten. Doe ging het maar hele hege snelheden, want toen weer het echt wel een dikke windkracht 5. En dan met 8 scootjes tegelijk om die in de tonnen heen, dat wil natuurlijk net.
Maar hij had het gelukkig zonder keer overleven destijds. Wils je de gong er wel aardig uit bij Huzum. En ja, die wienstilte die zal dadelijk dan elke dag met de rest van de vloot komen. Ja, dan wordt het een dreig verhaal zo staren gewoon. Hadden we dan toch even vooruitzoeken. Zij ben onderwijs naar de wedstrijdtonnen die het als bovenste in de baan leidt. En aan welke kant maakt ze die ronde? Zij moeten die als de boei ons stuurboord lezen letten. Stuurboord omhiet dat in zieltermen. Dat betekent dat ze rechts lezen letten, de tonnen. Aan de linkerkant bij Delvaren dus. Ja, dat zou ik eerst zeggen. Mooi de klok mooi draaien. Dat is het makkelijkst om te onthouden. Hier de wien ik weer op. Wat zijn? Ja, nog altijd een stukje voor op grauw. Maar dat we dat eens even in de track en trace beelden misschien bezien kennen, dan hebben we een oorzicht over wat de rest blijft. Ja, waar zijn hier nog justjes voor grauw? En de wienrichting werd onjong. Die zou hier in de lengte van achteren komen. Daar het scootje van Huzum helemaal voorop. Maar de echte griebers die zit eigenlijk na het vierde, vijfde skip. Daar zitten ze alle je deun op elkaar. En maar ze dat hele litse beetje wien wat er is, ook nog verdienen onderling. Dit vergt een hele oren manier van zielen elke. Hè? Dit is, als je een windkracht 3 of 4 haast stabiel, dan weet iedereen dit mag doen, dat mag doen, huppakee, maar mij ligt waar. Wat mag je dan? Nou, ten eerste nooit op Jan, want het kan totaal verhoorde omstandigheden. Dus opperste concentratie, verschrikkelijk rustig op dat schip zitten. Geen wilde manoeuvres, want als je wat door het dek draven gaat, dat zijn al je trillingjes die toch dat hele schip hinnen zetten. Dus heel rustig iedere manoeuvre uitvoeren en gewoon net achterom zijn, alleen nog maar voor oer het wetter. Waar zitten de vlaagjes? Je zag het nou, grauw denkt dat hij een vlaagje ergens oorsjut. Gaat het schip helemaal dwars zetten en laat in theorie een volle langere waai aan dan wat zijn. Maar hij denkt, daar zit de wien, want je kan beter 2 keer zo lang afstandszielen mooi gong dan stil lezen op een plak. Ik herinner me nog eens een keer een wedstrijd op het Tjoekemar van de oude Zeug. Dat wie een Elke Dijkstra skipper doet steeds, Jerlien. Die liep de staat ergens achterom, maar die kreeg toen maar heel licht waar een privévlaagje. En die zielde toen om de hele vloot heen, om de mar heen. En die liet de hele vloot achter en die won hem daar. Wie is dat nog? Ja, nou ja, dat stiert me nog helder bij. En ik zei, je maakt nooit op, ja. Wij hielden het doel destijds al op, jong. Ik zei van, nou, dit wordt niks. We hielden al mooi een oorskip een rondje draait, om elkaar heen, geen beweging, niks meer in. Maar op een stuit kwam die wien ik van achter en wij zegen hem aankomen. En dat wie ik en windkracht 4 in één keer. En de hele vloot op 2 nooit voorbij. En die laatste 2 die hebben we nog in het cruiserak gepakt. Dus geef nooit op is dus het thema van Joort. Een legendarische wedstrijd wie dat toen. Als je aan de kant staan, won je het net leeuwen. Maar er wie één scootje wat zeilde en de rest lei vadeer op een mar. Maar de oude Zeug kwam van achteren, pakte alles in en helde de haardprijs daarop. Maar je gaat het aardig stadiger. Kijk achterin. Ze lezen alle keer op verschillende koersen kisten. Ja, grauw beziek het uiteraard wordt. Ja, wat maak je? Waar is Wout zijn bleun? Die is er een heel eind voor. Ja, die had toch wat meters pakt, zal ik het. Maar die gaat net zo hard meer. En het is te hoopjen voor alles en iedereen dat je een licht beetje meer win komt. En daar zorgen we helemaal in een vierde. De bovenste tonnen met de gele pet. Die tonnen moet ronden worden. Met de klok mij eromheen en dan moet het hele eind weer om. Maar ja, met dit waar, wat is het dan een wereld zijn voort.
En hoe vier moet er zield worden voordat een wedstrijd gildig verklaren worden kan? Ja, het is vaak nog dat eens hoevier, maar dat de omstandigheden voor iedereen ik gelijk binnen. En ja, dat is natuurlijk nou maar de vraag. Dus we binnen benijd wat de commissie doet. Wil ze er toch een loefduel achterin sjuggen? Akkerum vangt een beetje wien en scoot helemaal niet boppeta. En wij ben ik benijd hoe de Zuidwesthoeken helemaal onderin straks, want die had een hele oren koers mooi de hele mannenkeersen. En stiert daar aan wien. Als je daarachter binnen de vlagen alweer steen alweer wat strakker. Dus het is heel tijd maar op en del. Zo nou en dan komt er een vlaagje. Je bent weer een... Dit is de Snekerpan liggen te dwol. Die leidt in de was voor. Akkerum. Ja. En dan komt een piskippen boven hem. Maar gong. En welke kant maak je dan uit? Nou ja. Want Akkerum leidt je verdeer. Die kan eigenlijk helemaal geen manoeuvre meidje. Dan moet Leeuwen hier achterdeel passen. Dat hoopt het er. Maar daar is Jenne Wout ook al. Ja, ja. Dit soort en de gele tontjes hier, daar moet iedereen draaien. Dit maakt het moeilijk om in zo'n wedstrijd te manoeuvreren. Maar ze staan iets beetje wien. Akkerum had Jenne Wout voorrang Jan. Maar ja, Pieter Meter had het helemaal er al dwars achter. Want het is ruimte voor de wal. Dit is die kunstmatige hindernis die er mooi boeien in maken is. En krijgen ze op die wien. En Ljouwert gaat er gewoon onder trog. Als je maar genoeg gang hebt en de oren lezen stil, dan kun je er gewoon maar een gang onder trog zielen. Er is alweer wat win. En dan maar we even zeggen, de winnaar van Juster, Ljouwert, komt van een trekjende plakaier. En die zit hier al mooi in de voorlijn. Maar komt hij onder de turen van Jenne Wout en Akkerum Trog, kan hij de vrije wien pakken? Want dan is hij los hier. Voor eerst loopt het er nog onder. Jenne Wout, wie als nummer 3 van start gingen, leidt je naast Akkerum, die als nummer 12 van start gingen. En Ljouwert zelfs als nummer 13. Dat jouwt al aan dat in die eerste per 100 meter de hele vloot al trommelkwaskoot is. Grauw daarachter. Die had nou de gong er weer uit. Die had de jouwer op een stut. Ja, Ljouwert rent nou hoe grauw heen. Ja. De meest wonderlijke situaties kun je verwachten als het waar dit type is. En Pieter Meter had natuurlijk een lienig scootje, zoals we wel vaak zeggen. Als er dan een vlaagje komt, dan accelereert dat skipje prachtig snel. Tjur, die had de fok helemaal vol. Die gaat er ik wat zijn. Leidt er helemaal in de blakte. Pieter Meter, Akkerum en Jenne Wout, die hadden Wino even te pakken. Daar helemaal in de vierde zeggen we Huzum. En ook die is nog steeds net bij die bovenste tonnen. Maar die had ook nog altijd een respectabel gotje naar de rest van de vloot. En daar weer de Wino weer op. Hele lietse strookjes wien erachter Huzum sjuggen we. Hele wien. We hebben het wel over een bopperste tonnen vreer, maar het is in feite de eerste boei. Want het is 2 hele wiense rakken binnen. Als de wien staat steenbloot. Het is eigenlijk vanuit de start de 4e tonnen. Ja. Maar het is wat een orenwedstrijdbaan op orenwetters. En dan weer de vraag van de morgen al op het palaver. Als de wind dan uitgaat, kunnen we dan ik jeder starten? Nou, dat zei de commissie. Dat slag het net. Hele
de beveiliging, de Rijkswaterstaat, honderden vrijwilligers, de EHBO, het publiek, de media. Alles is al gestemd op 12 uur. En als je dat omgooien, dan krijg je problemen. Maar wat weer om al woorden, tol woorden heen, dat wint je hier mooi. Wat hier er mooi zield worden kent. Maar goed, zo werken het nog een keer. We moeten dwaan met de situatie zoals die op dat moment is. En die is dat wij het dwaan met een heel iets beetje wien. Maar een vloot wat haar uiterste best doet, maar heel moeilijk vooruit komen kan. Maar Huzum, die als enige scootje die het heeg op een ranglijst die goed uit die stad wijkam is. En met een hele grote middenmoord die het totaal trommelijk waarheen hukselen wordt. Want nummer Stretjen en nummer 2 en et cetera lezen jongen elkaar. En als we wel een uitslag krijgen, kan dat wel eens een hele eigenaardige worden. Ja, ik hoop je het wel, want de scootjepool die ik voor luisteraars in te vullen is en nog steeds ken voor de orendagen. Daar heb ik Huzum op nummer 1 en wij hoop je dus, of ik hoop je dus, dat de stand zou wezen wordt. Snits, Jappie Meter. De debutant. In de tijd dat ik zelf nog zeilde, weet ik nog wel dat onze skipper altijd zei, Frans Dijnem destijds, dat hij na een wedstrijd met windkracht 0 tot 1, daar oren altijd volle warriger weer, was mijn windkracht 6. En dan winnen wij al natuurlijk uit de likken van het sjorren en het loeken en enzovoorts. Maar van een skipper is dit heel intensief zeilen, omdat je zo onvoorstelbaar geconcentreerd wezen moet, hè? Ja, dus, je moet aan de ene kant rustig blijven en aan de andere kant geconcentreerd. Nou, dat is een beetje een rare combinatie. Maar de enigste wat je doen kennen is beziek je de vlaagjes hoe het wetter omkomen te zien. En dan is er ook een hele protte gelok bij neder. Ja, wat ziek het de hele wal op. Drachten gaat in dat spoor mee. En helemaal in de vierde Huzum. Die beziekt het om die tonnen te heljen. Maar het is daar helemaal vlak, het wetter. En dan is elke meter is een werelds eind. Dit hier een windkrachtje 3 of 4, dan hinden ze er al 3 keer omheen wijzen kunnen bij wijze van spreken. En nou kroept het er maar heen. Ja, dan is Ljouwer toch voorbij. Grauwrekken. Knappe prestatie van die bemanning. Die het vliegen hier vooral met dat lichte waar. Zo volle zwerigheden hier. Had het maar het waarde, had het rekken, dan steen ze er wel. Maar die lichte waarwedstrijden die had ze verleden die je wel nekt. Nou, toch een beetje wat veroorzaakt begrepen. Hoor een kiek erop, een naai vakje erop. En het spel rent, hè? Ja, want de grote skippen we het al eerder hier zouden het je wat lastiger krijgen. En ja, het had een groot schip. Maar het is wel zo, als in een keer de gong wat in het schip zit en er haast meer massa, dan dreeuwt het ik langer terug. Dus haal ze even het gelok van een vlaagje, dan kan het ik weer in je vaardeel uit pakken. Wils drachten der ik weer een lietsgonkje krijgt bij de Waldel. Maar het gaat net door. Hele hoorde zeilvoering. Zo plaatselijk kan de wind verschillen. Het is soms ook de kar van de skipper om maar wat te bezieken, te wegen. Val ik aan, zie ik mij. Je zult het wel de fuck ziek het wordt. Maar ja, als je die vlaag pakken kan, hè, dan kun je toch wat voordeel hieruit helpen. Maar voldocht net goed zou te zien, maar de helft te loeren eruit. Oh, daar zit je dan. Ja. Ik wil een vakantietripje. Ze moet haast net zeggen, maar dit zijn de koprenners van de 12 van SKS, het dorp Huzum. En ze hadden boei in zicht, maar op deze manier kan het ik wel 12 worden. Hoor je dat ze die boei zo gaan lezen?
Nou, je denkt nog eens wel. Ze bleef wel heel rustig. Ja. En daar we over praten, maar de commissie ligt het volgens mij, of tenminste er luidt een boordje ergens daar in de hol net daar. Ik weet niet dat dat de commissie is, maar Ja, Bijn Kramer zit achteruit. Is natuurlijk ook de adviseur. Die kan ik even zien van waar bleef de rest en hoe lezen we ervoor. Voorlopig goed. Respectabel gaat nog altijd. Houwert denkt dat er wie van de andere kant komt die had gijpt. En die gijpt ik alweer waarom. Maar grauw zeil oer bakboord, snits oer stuurboord. Iedereen denkt dat er wie ergens oors komt. Ja, en dat kan natuurlijk ook zo wezen plaatselijk, hè? Ja, zeker. Maar het lijkt wel dat snits toch een lietsbietje meer druk in de zaal had dan grauw. Ja. En de Zuidwesthoeken, ze kreeg zo'n mooi starten. Had er toch net optimaal van profiteren kunnen. Nog altijd wel in de middenmoord. En met een fietje aankomen is dat natuurlijk wel goed. Maar hier is het wetter wel heel vlak. De tonne komt in het zicht. Komt heel die dichterbij, maar dan moet je ook nog manoeuvreren. Ja. En dan moet je nou weer waarom tussen al die orentuigen terug van al die orenscootjes. En kan je er gewoon in horen in die manoeuvre. En dan wordt het de wet van de remmende voorsprong. Ja, een mooi stil leven. Het is een bewegend schilderij, zo'n beetje. Jereveen die kiest duidelijk een hele orenkoers. Die kiest de orenwal helemaal aan de orenkant, gelijk als het scootje van Jenne Woord. Wat hier heel dicht op deze wal zielt bij Drachten en Akkeren. En Huzum komt in de buurt van die tonnen, maar kan ze hem wel onza? Het lijkt het wel als ze voortduwen. Ja, dat mag ze matten maar de klok mee. Ze matten maar de klok mooi. Ze matten maar een stuurboordkant van hun skip passeren. Komen die net alleen goed? Je moet er dan je woggang graag gaan om nog even weer wat omheen te komen. Als we hier een onderwettercamera gaan, lijkt het wel. Hij moet hem opsturen. Maar zit er nog gewoon in? Want je zult het beleven dat je Sanne voorlezen en daarnaast ik op het tonnen duwen nog. Ja. Zo ken ik altijd nog wat stroming in het wetter staan. Het is een lang wetter. En door wat beweging in het wetter is, dan stroomt het ik nog een beetje. Maar het veen had een beetje, totaal de bakboordskant van het wetter kiezen. Je krijgt wat thermiek langs de kant. Bij een opstaande raan het verschil tussen het wat koudere wetter en het wat warmere land. En dan zou het daar wel eens wat profijt in zitten kennen. Maar je hoeft geen wiskunde studeren te gaan. Hoeven om nou al in te zien dat als er aan 10 scootjes niet elkaar om eenzelfde tonnen draaien moeten, dat net past, hè? Nee, want dat is nog eens het oren. Je moet er al heel betiet van tevoren inschatten kennen. Had het binnenlissend scootje voorrangje, hoe breed u zie hoe het wetter komen. Want als je dan net op tijd voor binnen, ja, dan heb je geen kans. Krijgen we je dadelijk een gigantische griebus bij die tonnen? Of zou het alle keer correct bij elkaar kennen? Dat wordt, denk ik, aanst een heel spannend verhaal. En dat goed is, had Huzum daar niks mee te krijgen. Die had haar eigen zwerigheden wel. Maar die moet eerst maar eens zien als ze om die tonnen heen komen. Er zit haast geen gong in. Je zou de pijler haast vregen. Je willen jou eens even een setje mee. Jou een beetje gong. Maar ja, dat mag officieel net, hè? Nee, maar het is wel een beetje inherent. Je shirt ook een beetje. Hij peilt en peilt. Want aan de ene kant, als het zwart maar even op een groen zit, ja, dan is het. Maar bij het peilen
Een liets beetje aanzetten. Ja, ze dat haast al hier. Ze zetten net niet achterna. Sjoggens naar die kolken achter het skip. Ja. Er wordt mij het roer even goed mij werken. Mij dat wel? Dat heet pompen, heet dat in dat mooi officieel net. Maar ja, het mooi net om je skip vooruit te krijgen, maar om te manoeuvreren mooi het weer wel. Ja, Huzum bij de eerste boei. Ja, en die zit midden in de manoeuvre. Oh, wat gebeurt er voor in het bootje? Zit hij in te wapperen? Ja, dat is uw eigen bootje, denk ik. Maar Thomas overal, de cameraman. Bouke van Hattem, de skipper. En Martin Wiebinga, de man die het zorgt dat het technisch al een keer klappert. Dat jou alles jaren dus. Die kennen dadelijk heel mooi bezien. Uit Huzum het scootje om die tonnen heen krijgen kan. Ja. Roemte zat, maar ja, hij moet draaien en dan moet er ook weer omheen dadelijk. En jongens, die armada die er aankomt. En als die wind stiert zoals het nou blikt uit die skippen daarachter, want die hebben alle hier de fok te loer, dus de fok aan de andere kant, het betekent dat het dan pal voor de wind is, dan is het ik nog een cruiserak. Nou, maak dan uw borst maar dat, om dan hele eind ik nog weer omcruisen te maken. En dit is een mooie schaduw van de man bij de fok die nog enigszins beziekert wat profiel in die fok te krijgen. Een beetje bolling. Eén scootje voorop en het ligt er wel dat er één riggen van trekje scootjes achteraan komt die het alle keer om dezezelfde tonnenmaat haast. Huzum is helemaal alleen, hoeft verderop naar in te letten en die had de hand al vol om die tonnen heen te komen. Die zitten al te praktiseren hoe maar we in vredesnaam dadelijk naar de andere kant van de mar, want we maar cruisen zonder wind. Maar die oren, die gaan heel andere dingen onderhollen. Ja, dat vind je. De lemmer. Met alle scootjes die ont oplopen binnen om zo gunstig mogelijk en met gong nee die tonnen ta. Maar ja, daar rijdt de rest van de vloot leidt daar ook. Waar had nou het eerste jocht? Nou, dit is moeilijk te zien, want op deze lijn, maar in theorie is het, ja, sjuggens even. Dit begint toch al echt aardige pompen te liggen. Ja, het schip is gewoon net manoeuvreerbaar. Ja, dan moet je het aan. Ja. Hoe krijgen we het rode wien? Wolhast net. Nee. Bind Kramer, de adviseur, die helpt dan mooi. Die leert Johannes meter pompen, ligt het wel. Maar even waarom komt, waar had nou voorrang? Het scootje dat het binnensluit vanuit dit beeld het meest links. Straks, als om de boei komen van de achterkant rechts natuurlijk. En die luidt boord om boord met die orenscootjes. Dan had die voorrang. Maar binnen je er een lietsbietje voor, zeg maar je helm houdt dus vrij van de kop van het orenscootje. Dan moeten die orenscootjes weer achter hun del. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ik tel samen al tonnen en misschien wel trekjes scootjes die eigenlijk alle keer op dezelfde lijn lezen en alle keer om dezelfde tonnen matten. Ja, maar als we dat dit goed komt, komt er meer goed. Maar we zullen even afwachten. Want nu komt het echt on op schipperskunst vanzelfs. Veiligheid gaat voor alles. En ten alle tijden met je beziekje en onervaring te voorkomen. Maar er is haast niks moeilijker als mij dit hele lichte waar om dat alle keer correct te doen. En Sjurk is het hoe vier Huzum om die boei heen dwijlt. Ze hebben die boei al lang gehad, maar ze varen nog steeds terug, lijkt het wel. Ze krijgen het schip maar net om. Daar is de boei. Ze moeten nooit eens kant daar weer die orenscootjes lezen. En ze varen in principe haast gewoon voorbij. Ken ik een tactiek wezen dat hij straks boven die hele floordel kan in één slag? Nou, hij Of wil, net in één slag. hij maar. had er gewoon, ken hem gewoon, nou pak eens een beetje wien. Daar zullen ze ik een beetje wien lezen. Dus ze willen ze 4 mogelijk naar die Walta om daar die strookwien mooi te pakken.
Maar het is haast net manoeuvreerbaar dit. En zo kan je een hele grote voorsprong hebben. Het lijkt het wel dat er Ian scootje boppen in beeld. Zielt richting de wal. Die is om het tonnen. Dat is het scootje van Huzum. En al die oren zullen nou beziekje matten. Om die tonnen te komen eerst maar eens. Huzum smiet de vak naar de andere kant. Geen dus door de wien. De wien die er dan nog is. En als het aan mij zit, dan kist hij in één slag achter is een hele Flowerdel. Naar het vrije wetter. Ja, dat is grauw voor de rijdel. Nou is het op een kop, maar heel. En hier de hele vloot kan we eigenlijk wel zeggen, met uitzondering van Huzum. Die alle jaar beziek je diezelfde tonnen te ronden. Dit wordt een heel spannende manoeuvre voor al die skippers. Jennewoud leidt in verhouding als heegste scootje. En krijgt ik wat gang. Ja, Start nou nummer zullen we 2. even voor de boegdel. En dan is het duidelijk, Jennewoud leidt in de meest gunstige positie van de oren. En je wordt al roept, ken ik er tussen, ken ik er net tussen. Ja, ze zijn al bij de boei. Maar Akram had een gang als een kogel, ligt het wel in één keer. Daar komt weer een beetje wien aan. En Er is Jennewoud al. in één keer, zolang als Huzum rodie, zo snel gaat Jennewoud eromheen. En een beetje wien. Akram. Er waar al wat heen en weer op. Mooi grauw. Maar het lijkt dat zij er gewoon tussen kennen. De Zuidwesthoeken draait erachter del, maar komt straks in de minnenwien van grauw te lezen. Maar het is Jennewoud die ik gelijk achter Huzum moest gaat. En Akram krijgt ik een sweeper mooier. En dan hebben we nou toch wat een beetje een tekeningje. Grauw en de snekerpan. Die moet afvallen. Dat wordt voorop al onjoen. Daar is geen romte erachter. Hou maar koers, zeggen ze, maar ze mooien me net tussen. Maar Wiels, ik denk dat er genoeg romte is. Zet hem er maar tussen. Want ze kennen de meeste boeien net eruit zien, maar de meeste wel tussen als het gat valt. En dat had Snits nooit in de gaten. Er valt een gatje en daar toch kunnen ze opstomen. Het gaat behoorlijk georganiseerd, mag ik zeggen. En grauw gaat oerstag. En dan moet je wijzen dat je genoeg romte hebt. Want volle gang zit er nog net in. Ja, de veen die dan aan de andere kant van de mars ziet, die moet nou dus ook aan die kant aansluiten. Ziet dus aan de binnenkant voor de boeironding. En de hele morgen leidt dan helemaal op het laatste plak voor eerst. Wat zijn? Het begint zo mooi erbij. Toch wat afzakken naar de middenmoot. Maar die had in elk geval nog een heel riege scootjes achter haar. Teke Klaas van der Meulen van het Wat zijn er scootje. En daar is een keuze maken. Ze zielen helemaal terug naar de wal om wien. Want om de route hoeft het net. Want zeiden we dat ze krijgt even recht op het wetter stiert. Hij stiert er nou weer heel op. Dus het is een hele wiense rak. Ze kunnen in één keer de boei bezielen. En dan sjuggen we de witte kopjes van Huzum voorop. En Akram daar weer boven. Maar Grauw en Jennewoud, die zitten ik mooi voor in. Ja, dan is Akram toch een eind trosfield. En dan binnen Jennewoud en Grauw jeder oerstaggang. En ik ben benieuwd hoe dat uitpakt. Want als nou de lijn zegt hoe er zield wordt, welke hechten ze houden koen, dan kon Akram wel eens die slag oerzield ha. Maar het is maar correct. Waar komt de wien? We zeggen het al, hoe lang Huzum daar bij die boeilijn had in de blakte. En die oren in één keer een windje van achteren krijgen. En zie je keer zo snel het stukje zielen weer
Huizenmoedier. Dus waar zitten de vlagen? Ja, dan wordt er hut in op het scootje van Huzum. Grauw zit haar op de kont. Daar weer achter het scootje van Akkerum. Er wordt in elk geval een beetje meer tempo draait. En eigenlijk leidt de hele vloot naar binnen nog, hè? Ja, de startposities zijn weer eigenlijk haast weer hersteld. Het liep het erop dat Wout zijn heel goed eruit komen. Zo. Die had virtueel gewoon een tijdje op een tweede plaklijn. Die zit nou weer wat in de middenmoot. Hier Jerveen kwam heel mooi voort. En de organisatie is in elk geval in die zin de skippers een beetje te meer te kaam dat de gele balsjes uit het wedstrijdwetter helpen binnen. Die gele balsjes die waren natuurlijk er inlijn als een soort hindernis dat er meer manoeuvreerd worden moest. Maar ja, er is Joert haast net te manoeuvreren, dus dan had het net zoveel het doel. En dus zullen we na elke dag geen gele tonsjes meer in het wetter vinden. Wil ze die er heel in was coat. Want Jurgens Akkerum rent nou weer in op Grauw. En Grauw zit deun achter Jenne Woord. Wat is er nog mogelijk in zo'n laatste rak? En hoe lang wordt er nog terugzield eigenlijk? Want op deze wijze kan ze misschien nog wel even zielen. Maar er wordt verwachten dat het beetje wind wat er is. Iedereen van de media ook nog uit een hele andere richting komen zal. Nou, ik denk dat dat nou al gebeurt bij Huzum. Huzum had de giek al aan de orenkant staan. Wils de wind daar bij die scootjes daarachter en daar zit het in zijn volle ruimte meer. Gewoon nog uit het zuidesten komt en Huzum had hem al vanuit het zuidwesten. Als het westen waai. Dus totaal andere omstandigheden op 100 meter afstand van elkaar. De giek aan de orenkant. En ze hebben ik wat wien. Net een soort, maar de fok had wat balling. Ja. Ja, en hoe lang kun je dit volhouden? Hè? Want ben dan voor iedereen de omstandigheden nog eerlijk genoeg? Ja, dit is... Ik benijd nooit de meningen van verschillende skippers. Want Elseningen zie je een beetje oorzaak denken. Als wedstrijdschilder zou ik zeggen van... Ja, dit zijn wel hele lichte omstandigheden om een gildere wedstrijd van te maken. Ja, en Akkerum scoot echt bij Graudel. De giek hing het der haast boven de roef. Er zit nou een beetje speling tussen. Jenne Woord er krekt voor. En nog altijd een hele oren zeilvoering op het scootje hier op de vakgroen van Huzum. En bij Huzum zitten we wat denken van jongens, smit de finish er maar in. Wij zijn er wel klaar voor. En sjoggen zo'n wimpeltjes, ze staan al hier aan de andere kant uit. Ja, en die winskifting zou nou in het voordeel wezen van Grauw. Liek even Grauw oorlapen te worden terug Akkerum. Maar als die wien in een keer draait, is hij in een keer Grauw weer het heegste scootje. En pakt weer de wien uit de zeilen. En dat zullen we nou gebeuren. Grauw gooit ik het spul aan de andere kant, het tuig aan bakboord. En ze zijn aan het kruisen gewoon, hè, nou. Boord on boord. Je ziet het in een scootje net, maar het leidt er wel degelijk achter. Akkerum leidt er achter Grauw. Deun bij de Waldel. En dan is maar correct wat die wien kiest. Want zie maar eens naar de verschillende richtingen van de vaantjes boppen in de mast. De ene zit naar links, de andere naar rechts. En ze zullen alle keer bij elkaar in de buurt. Ja, hoe moet je dan varen? En het is op Grauw wat weer ruzie krijgt met bootjes onder de wal. Ze moeten al wat aantreeuwen. Deun bij het Fjeldel. Jennewoord, excuus. En de hele mannen daar links in beeld, die is als allerlaatste om die tonnegang. Maar die had nou wel het vrije wetter. En als Tino zo'n privévlaag krijgt, zou die dan nog wat geks doen kennen? Die hier ik namelijk op mijn hier in de scootjepool.
Ja, monsieur die kan nou anticiperen op die scootjes die je voor hem lezen. Als hij al shirt dat die wien zo uit die oren hoeken komt, dan is het verstandig om al helemaal naar stuurboord alvast aan te zakje. En dan heb je al een volle betere uitgangspositie als de wien nou een cruiserakje wordt. Ja, het hoeft in zulke wedstrijden helemaal net een nadeel te wezen om wat meer achterop te lezen. Had je maar eens een keer de route krijgen om in de vrije wien voor te gaan, hè? En ik akker hem, ja, deze meesten koen ik als weten nooit waar keer dat boordje er beter even waaikoen. Want dit. Hoe komt dit? Hoe komt dit? Hier moet hier en daar even wat hulpmiddeltjes broekt worden om onvaringen te voorkomen. En nou maar net maar die geek, ja, maar even de lood op dat cruiserke zetten. En dan vooruit drukken, als je goed hoor. Ja, om het gang en te krijgen. Achteruit. Zullen de oorder haast dwars achter, maar ja, hij kan ik net een volle kanten uit, want daar leidt grauw boven hem. Maar grauw met wol romt de Jan voor Akkerem om de bedel te kennen. Maar grauw krijgt de wien weer. Die rent er nou heen. Maar wij van de andere kant. Het tuig je al uit zichzelf naar de andere kant. Ja. Bijzonder, bijzonder. Wie het even een cruiserak. Dat is nou alweer oer. Ja, en van die riante voorsprong van Huzum is dit hele liedse eindje nog oer. Want Jenna Woord zit weer deun achter Johannesmeter van Huzum. Die slag gewonnen liets Gotje mij grauw en mij Akkerem. Maar het is nog net uiteten. Er zit weer een lietsbietje ziel in. We zien het nou op de achtergrond dat ze weer een gonkje hebben. Dan wordt het toch weer wat makkelijker te sturen bij die scootjes. Er wordt weer zield. Het gaat nog net heel goed, maar er wordt in ieder geval weer zield. Verschillen binnen Lietserman. En misschien is dat toch wel iets wat we constateren kunnen, ook na de wedstrijd in Grauw. Dat de onderlinge verschillen in de hele vloot volle Lietser binnen als een aantal jaren geleden. Dan had die formule misschien toch zijn vruchten hier en daar wat afworpen. Ja, nou ja, het binnen maar 2 dagen en in deze omstandigheden is dat heel moeilijk te zeggen. En ze ben ik weer wat onpast, een uitvlieten hier. Dus ik denk dat die evaluatie maar na 14 dagen komen moet. Maar nou ja, in Grauw Biggelix, het verschil tussen de nummer 1 en de nummer les, dat weer maar een minuut wacht. Ja, het zit dicht bij elkaar. Ik denk dat het een heel soort zit in goed materiaal en met dat materiaal goed omgaan. Dat was zo belangrijk. Want Ljouwert, ik een van de criticasters van de formule, ja, leer toch zien dat ik gewoon macht hier op een eerlijke wijze, maar gelijke omstandigheden, wie hij gewoon sneller dan de rest. Ja. Als een Jereveen, als een Akkerem. En krek op tijd had Huzum de wien toch weer te pakken, want het god wordt nou net meer Lietser. Zij horen de voorsprong. En Jenne Wout zit er weer bij. Krekt als in Grauw werd ze uiteindelijk op de finish nog tweede waren. Lezen ze echt nou voorlopig op het tweede plakje bij de Veenhoop. Gerhard Pietersma en zijn bemanning. Al jaren eigenlijk worden ze aan de voorkant toch bij de topfavorieten rekenen. Ze ben ik een keer als tweede enige in het eindklassement. Maar dat kampioenschap, dat ontbreekt nog. Maar als dit voor hen tekenend is voor het kampioenschap, hoe ze hier beginnen de eerste 2 wedstrijden, dan zitten ze er in elk geval prima bij.
Ja, en het zielt wel, maar heel hut gaat het net. Het is nou toch weer behoorlijk in de wien op wat de scootjes zien laten matten. Wils Grauw hier een beetje bij Akkerum Wijk roept. Douwe Visser. Ja, hier op dat middenstuk daar staat er heel tijd een beetje wien. En op de beide uiteinden, beide boeien, daar houdt hij iedere keer wat op. Het lijkt wel dat Huzum de fok wel de hele tijd wat vol had en dat Jenne Wout steeds wat pech had en de fok de hele tijd wat invalt. Ja, die scootjes die gaan natuurlijk aan boord. Ja, kar uit misschien wel 3, 4, misschien wel 4 verschillende vakken. Lichtwaarvakjes, hudde windvakken, alles ertussenin. In heel vieren had dat nog invloed van Joert? Want ja, ze bent natuurlijk voortstuurd met een windkrachtje 3, 2. Wat zet er dan op? Ja, dan, maar ik denk toch dat in de omstandigheden wie het wel duidelijk. Ik bij de start al dat het lichtste van het lichtste waar zoen. Dus zullen het lichtste doek erop zetten. Daar ben natuurlijk ik regels voor hoe dik dat doek wezen mag. Maar die fokken die ben wat roener snijdt. We hebben het al eerder wat hoe die bolling gaan. Daar zit wat meer bolling in het profiel. Ze best al wat makken. Wat meer doek, wat meer roening. Pakken jij er dus wat power, wat meer jij er de wien op. En ze zullen al hier kiezen hebben om het lichtste materiaal erop te zetten. Als je wurg die daakron is wurg dan ik koten, dat heet dat zo, dan we ze een beetje wat stiever, wat hudder, wat vlakker van hunzelf. Nou, dat zal ik al deze vakken wezen. Ga je er eens een keer bij staan. Zeil, deltsila op het water zitten en jij het wel knisperin en klapperin. Het is een heel apart lood. Komt ik volle meer lawaai aan. Wils toch Akkerum de gang weer wat meer te pakken had. Maar hoe net te heeg. Want die fok die valt de hele tijd in. En zielt andermaal hier over Grauw hinnen. Ja, we zullen er een man op dek staan met de boom in het grutzeil. Dat had een reden, hè? Nou, dat is het ik wat ze bij die fokken doen. Als je naar helpt en maar nou uit. En gelijk valt die druk uit dat zeil uit. Gelijk valt er die balling. Hè? Ze beziek je een balling te creëren. Door er wat in te drukken. En de wind die skift het weer. Akkerum beziek het een slag oerbakboord. Wils Grauw nog even trots zet. Hij draait weer helemaal. Of je ik Grauw nou een stag. Want die shut ik dat zijn fucking valt. En ik ben wel benijd wat het hele mandje, dat die Dirk van profiteerd had. Want ja, als laatste om het tonnen, maar wel helemaal vrij. Dus het zou kunnen dat hij misschien een voordelige slagmeisje kent had. Hele mannen, Klaas Westerdijk, de debutant van Vlietenier. Zie je het als ze krijgt als fjetje om de boeien. En hier wordt nog altijd zield. Je nog altijd de gong erin. Onderwijs naar die tonnen die daar zo mooi leidt voor inzicht. Waar al die duizenden mensen zitten te zien. Die had je ook wat geduld oefenen Martin, want het wordt een heel schot voordat die scootjes hier weer in de buurt komen, hè? Ja, en ik hoop dat ze een beetje skaat hebben, want het is natuurlijk verschrikkelijk heet op het water. Maar het gaat starig, maar de wut zielt. Ja, en daar hebben we de hele mannen achter jou het daar maar er zitten. Die kiest als dat zo is, dan had hij aardig inhalen. Want hij lijft hitje. Ja. Maar deze vloot die onderin elkaar alle jaren zijn vol. Jereveen leidt er in de vernieling daarachter voor de Jouwer. Langwar, door het er nog om, de Lemmer. Deun op die boordjes, ja die ken ik net een kant uit, hè? En die scootjes
Zie ik je me kwaai rek op. Zuidwesthoeken je nog weer wat voor. Dan had die er al wat variël uit hellen. En dan een heel grut. God, nee, de snekerpanjeren. En het zou wel eens kunnen dat de organisatie zo starig gewoon begint te denken aan, hey, misschien is het net onverstandig dat wij ons voorbereiden op een finish. Wij zullen dat even van jou in de gaten houden. De watels zijn van tevoren. Deze wedstrijd die krijgt last van rare winstskiftingen. En de commissie houdt zich er recht voor om een wedstrijd in te kwatschen. Dus wij zullen even op zoek naar de startkotter om te zien of er al iets kenbaar maken is van een mogelijke finish. En dan moet het wit met blauwe vlaggen wezen, met het blauwe blok. En het lijkt mij zo correct dat hij erin hong. Hij wappert in ieder geval net. Hij mat dan achter die Nederlandse vlaggen hing je. Maar ook hier is de wien op, dus wij kennen het ook net zien aan de vlaggen. Het zou net onlogisch wezen. Het is intussen al 3 uur west. Het is ook het Herodraaien, mag ik zeggen. En ze zijn al van nou, het koel wel eens voor 11 jaar gebeurd wezen hier. En dat had alles te krijgen met die wienverwachting, met die draaiing van misschien wel 180 graden. Ja, en dan is er net meer te zielen. Dus dan wil deze commissie hier klaar wezen. En vanaf het begin had dit scootje op nummer 1 lijn. Huzum met Johannes Meter. En die hoopt het vanzelfs dat ze die finish er zo gauw mogelijk in smitten. Maar ik in de laatste meters kan er nog heel soort verhoringen plak vinden. Met deze omstandigheden. Dus nooit te betiert. Gerrit de Griebes. Ja. Hier zitten ze alle vast. Hier moet ze wijsje te komen. Wat zijn de Lemmer, Langwaar, de Jouwer, het Jereveen. Er leidt nog een scootje Bopper, die komt er nou op indruwen. Dat moet de hele mannen wezen, denk ik. Ja. Maar de kiek op bakboord, dus hij had alle rechten. Wiels de wien hier weer wat dan neemt op de orenscootjes, maar op de kotter kunnen we de vlaggen nog net zien. Er is wel activiteit daar. De zul druk olis wezen, want het had, als de voorspellingen uitkomen, helemaal geen doel om langer trots te zullen. Want als de wind er haast helemaal uitgaat, hebben we net eens een gildige wedstrijd. Ja, en dan ga je als een beetje gong, ben je krijg weer op gong. En dan komt er een scootje bakboord aan. Ljouwert en wat zou je maar draaien. En hoe vaker je oestag maakt, hoe vaker je draaien maakt, hoe meer gong eruit gaat. Ljouwert starten op een tredje plak. Is je toch een mooi aantal scootjes voorbij, hè? En mocht deze wedstrijd helemaal reglementair zield worden, of trokken, dan deelt hij ik weer een mooi klap kut. Zuidwesthoek. Wat te denken van een Zuidwesthoeker op 14 in de start. Die leidt er nou weer een heel lijn voor. Ja. Er is beweging op de startkotter. Die secret positie en dat wekt de suggestie dat hier dadelijk een finish voor Ierzicht waarschijnlijk in het wetterlijn wordt. En nou ben ik benijd, want in feite met de finishvlagen erin hing je voordat het laatste scootje het eerste rakking gaat. Dus dat weer de laatste boei. Nou, dat is natuurlijk net het wam is ook waar. Nee. Hoe zij dat oplossing in? Want Ja. de finishvlagen hingen er natuurlijk nog net in. Want als scooter kon ik net varen. En in de regel wordt er ook finished in en wien op. Nou, in dat raak zit ze nou. Dus als ze deze tonnen ronden, dan wordt het weer een heel overhaal. Er is actie, dat is duidelijk. Maar wat die actie uiteindelijk wordt, daar moeten we nog even op wachten. Akkerum, geet maar eens even de wazoer. Er moet echt wel kruist worden, hè, dat laatste tijdje. Dan is de wind hier toch draait. Zullen we helemaal aan deze kant. Oeh, daar leidt Huzum. Ek oerstag.
En Jennewoord en Grauw die er weer op tas druwt. Het is nog net helemaal uiteten wat het podium betreft. Bij Kramer sjochters zwargelijk oer het achterdek. Naast skipper Johannes Meter. Ja. Wat is wie ziet? Waar maar we heen? Ja, en wat doet de wedstrijdcommissie? Ik maar oostdag. Pijlen en nee, zij doen het volledig reglementair. Ze zetten net al keurig snekenpan. Jappie Visser. Komt van een startplak zien. En skarrelt al mooi op dit groep Kaier. Ja. Ja, debuteerde vanzelfs op Grauw met een halfde plak. Maar als dit vasthouden kan, dan zit er al wat progressie in. En we krijgen nou terug dat de finish erin lijn wordt op de Stobbehoek. En dus kennen we ons op meisje voor het slotstuk van de wedstrijd op de Veenhoop. Maar dan moet ze nog een keer de boeironde en helemaal naar de andere kant daar. Ja, als ze dat doen, dan is Noorden niks. Nee. Dus ik ben benieuwd. En even nieuwsgierig om te zien, want Akram had een hele oren koers kiezen. Wil ze hier de Ljouwer te sjuggen, zwoegen. Ja, die komen dan weer de Zuidwesthoeketje in. Ja, maar Oh nee, die leidt achteraan. Ljouwer die had waarschijnlijk zo'n ruimte voor de wal. Want ik ken net verder hier zielen en ik mat oestag. En dan matten de scootjes, en dat is Drachten in dit geval, is verplicht om mooi oestag te gaan. En waar zit de wien? De Zwant krijgt een beetje wien. Nu is deze hier nog stil lezen. Misschien kunnen we even op de track- en tracebeelden zien dat we een oerzichtje hebben van wat de vloot nou ongeveer leidt. Zullen we helemaal boven in beeld nog krijgt staan Huzum, Jennewoord, Grauw. Dan zit er een gatje naar Akkerum. Dan leidt Snits al heel keurig op het 5e plak. En de Zuidwesthoeken op 6. Die duelleert dan met Ljouwert en Drachten. En de Lemmer en wat zijn. Dan is de hele Moanne naar het 11e plakje op Skoot. De Jouwer op Tolwe. En Langwar en het Jereveen. En dat is toch ook wel verrassend. Die wrakselen helemaal achterin op het 13e en 14e plak. Nou kan daar natuurlijk in het laatste rak nog wel wat veranderingen komen. Maar we hebben een duidelijke skierding naar het scootje van de Snekerpan. Wat voorlopig op het 5e plak leidt. En wie het ze krijgt onder de wien, het is in één keer weer hele wien. Sjoch hier, de geek alweer helemaal uit. En de fok vol. Stoot hier Huzum op de ton aan. En hier zullen we al bij verschillende scootjes, verschillende koersen. Geek over de orenboeg. Hier gaan de scoorten los. Die wordt even rond naar de tonnen tashield. Terug Johannes Meter. Die komt weer in de buurt van Ierzicht. En daar zitten vanzelf toch hele grote mensen die dit graag even zien willen. En dan kunnen we constateren dat wat jarenlang een soort zeswieze wie van het scootje van Huzum van Lodewijk de 14e, beetje oneerbiedig. Dat voorlopig in de prullenbak kan, want deze man die ziet er nou eens constant voorin. En houden de ere heeg voor Huzum. Wils de Kotter wol naar de andere kant veen is, hing het er nog net officieel een vlaag in. Dus er is nog geen finish. En Drachten, die koe het anker er wel in haar. Want die profiteert je net voor de win. Huzum is weer als eerste om de tonnen.
En zocht dat het voorsprong toch weer wat groeit is. Nevens die heel wijs dit raak weer. Ja, en welke kant van het wedstrijdwetter kies je dan? Want je zet het kruisrak in en het wordt hele wien. En het wordt verder wien en dan wordt het weer hele wien. En dit is de strijd om het tweede plak. Ja, dat zocht deze man, de winnaar van Juster, uit een vierde. Maar de strijd gaat nou even. Daar is de Kotter. Die plak ziet. Maar de strijd om het tweede en derde plakje die gaat op dit stuit. Tussen Grauw en Jennewoud. Wilst Akkerum nou konkje ook even te pakken had. En kan die daar dan toch weer wat zich mengen in die strijd om die kopposities. Ja, dan hebben we de nummers 1, 2 en 3 en 4 aardig dicht bij elkaar. Dan waarvan nummer 1 Huzum een aardig handje eruit loopt. Jennewoud en Grauw binnen onduelleren. Akkerum zit er ik nog mooi bij. Maar ik snits wrakselt zich los uit die achterhoede waai. En had je de koprenners al in het vizier. Toch een soort van kopgroep. Maar Snits als nummer 5 dan. Dan valt er een gotje naar de Zuidwesthoek, Ljouwert en de Lemmerta. Werd de rest op onsluit. En je wordt wat informatie doen, liet het wel onder skippers. En haan omheeg, of steeds maar mooi de vlakke haan hierboven. Wat in gebarentaal een beetje liet het als hopeloos. Maar er wordt al. Ja, en dan wordt er nog even een toerist van het wetter al hellen. Die denkt, wat is hier aan de hand vandaag? Maar dan leidt voorlopig toch Jennewoud op 2 en Grauw op 3. En wat is er in Harren zijn? Ja, daar is de toerist, de parasol in dit geval. Zijn parasol verdedigen had dan scheur ik niks meer natuurlijk. En het gaat maar de nummer 1 groeit en groeit en groeit. Want Huzum is al een mooie schoft om het tonnen heen. Ja. En zij maar alle in Augustdag. Huzum had de gang te pakken. Die zit hier een bakboord van deze fjouwerskippen. En is al op waai naar de bovenste tonnen. Ja, dat is nou op uw track- en tracebeelden heel mooi in beeld. En daar hebben we hem, Huzum. Die had ik een gonkje te pakken. Rechts Huzum. En volg je de witte streekman naar nummer 2, dat is die tonnen. Daar Jennewoud en Grauw, Akkerum en Snits. En daar helemaal boppen in. Daar zit de rest van de griebes. Laatste informatie die wij binnenkregen van uw collega Roelof Lausma. Die had even met de commissie praat. De finish komt bij de bopperste tonnen op de Stobbehoek. Officieel zit erbij. Dus daar geven we dan voor eerst maar even vanuit. Maar dat kan dan ik nog wel een heel tijd worry. Voordat, als we er nou vanuit gaan, de Huzum hier straks als eerste finisht. En die had de beste papieren voor eerst. Voordat de laatste om de tonnen. Daar kan straks Sabbelers en Jelloeren als meer tussen zitten. En ben ik benijd hoe ze dat oplossen gaan. Daar zal ik regels voor wijzen. De gong gaat er weer een beetje uit. De fokken hing je weer slap in dit rak, dit kruisrak richting je zicht. Maar zijlotten en alles wordt bezocht om toch maar wat balling in die fok te krijgen. Om toch die vorm erin te krijgen die het nodig is om vooruit te zielen. Elk zuchtje helpt hier de bemanning van Wazijn. Terke Klaas van der Meulen. Maar oh, de gong is er weer uit, ja.
Nee, in het tweede part, zeg maar in de middenmoord. Daar hebben we zelfs nog verskaat en mooie dueltjes. Ljouwert, Lemmer. Zit alle keer dicht bij elkaar. Maar die jongen, de koprinder alweer onkom. Huzum. Nou toch weer een heel eind eruit. Ken in één koers naar de andere kant van de Marta. Dus de rest van de vloot haast alle keer nog gewoon kruisen binnen. En dan werd het heel even spannend. Omdat er een paar scootjes deun achter hun zitten. Maar dat god is nou weer gigantisch groeid in dit laatste rak. 380 meter is het gat tussen Huzum en Grauw. Ja, het vertekent toch wat, ja? Want Jenne Wout leidt wel degelijk op het tweede plak. Daarachter Grauw, Akkerum nou ook om de tonnen. En de Snekerpan met Jappie Visser vlak bij de tonnen. Die eerste 5, die binnen haast dwaande met die laatste route omheen. Maar de rest van de vloot, de jouwer hier, daarachter lang waar nog, die binnen er nog lang net. Dus ik ben benieuwd hoe dit eerst komt bij de finish. Is er een maximumtijd ten opzichte van de winnaar dat de laatste binnenwezen moet? Ja, het internationale reglement waar de IFK's moest, het witte boekje, is er wel degelijk. Maar ik ben al even aan het ziekjen en dan doen we dit keer maar weer een huiskamervraag. Ieder ik een maximale tijd waar van de scootjes, zeg maar, binnenwezen maar nooit dat de eerste finish is. En zo ja, wat zijn dan de consequenties? Krijg je dan 14 punten onder de broek? Of ben daar orenregels voor? Ja, dan zou je gewoon de maximale aantal punten krijgen. Maar dan ben ik wel eens lokale wedstrijdbepalingen die dat zijn nemen. Dan gaan ze de boei klokt, de laatste boei opskreun. Hoe daar de volgorde wie en dan kan er ook een uitslag uitkomen. Wij zullen u er even in verdiepen, maar volg je natuurlijk even wat hier nog verder gebeurt. Want de wedstrijd is nog vol ondergang. En vooral hier in deze middenmoord binnen nog tal van positiewisselingen mogelijk. Ja, aardig gezegd, beide de geek boven het dek en de ene die vaart die kant uit en de andere kant uit. Dat zijt wat oer hoe de wien op dit moment steert eigenlijk, hè? Ja, het is Huzum is er ik nog lang net, Jer. God is groot, maar misschien eens naar de zeilvoer. Ja, het is. Ze komen kwart in. Het mooie haast beide onderwinlijke het wel. Ze hebben beide de gieken aardig strak. En het zou het toch wezen, maar als wat zijn de geek Safir uit had dat Huzum hem nog volle verder uit had. Maar en dan worden de verschillen toch weer wat lichter tussen Huzum en Jenne Wout en Grauw. Wat lichter? Van ze krijgt 350 meter. Is er nog maar minder dan 100 meter oer. Het is Jenne Wout wat in één keer een mooi gangje krijgt bij de kandel. En het lijkt wel dat hij, ja, de teller rent heel snel op, Jer. Dat hij gewoon haast oer de Huzumers heen rent. Houdt hij die win? Of komt hij nou ik in die stilte? Het blijft toch spannend hier op de Veenhoop. Want ja, met deze win gebeuren er de vreemdste dingen. Van hele grote verschil naar hele lietse verschiltjes. En Jenne Wout dendert terug. Grauw daar achteraan. En een stuk leger leidt het scootje van Huzum. Werd de gong er wat uitliekt. En zo'n de Huzumers nou dan toch weer de dupe worden van de omstandigheden. En wils Huzum haast onwinlijke te zien dat Jenne Wout de fok al naar de andere kant. Het zou betekenen dat hij daar al voor de win had. Maar ze besluiten toch om weer om te gaan met die fok. En Huzum shut het gevaar en zal ik starig om mooi omheen zielen.
En zo eens hoe het grauw inrent op Jenne Woord. Die kroept daar echt weer helemaal op. Ja, daar zit gewoon wat een wienveldje. Daar krijgen ze de vlaag. En vervolgens vallen ze weer al je stil. Maar zeg eens naar deze beelden. Het is toch Jenne Woord die gewoon oer Huzum liep het hinder te zielen. En dan heb je een voorsprong van 350 meter gewoon. Die is nou nog maar 34 meter virtueel. Dat is dan de afstand tot de boei en de responder die op die scootjes zit. Maar Satterchen is het al Jenne Woord als die in het voordeel is. Al mat hij straks een eind naar beneden om die boei te ronden. Ja, en er gebeurt nog van alles. Hè. De loeten erin, de fok aan de andere kant van het schip. Het is Huzum wat reageert vanzelfs. Ek grauw druk dwaande, want dit kan wel eens de beslissende fase wijzen voor de wedstrijd hier op de Veenhoop. Huzum, wat de hele wedstrijd op nummer 1 lijn had, wordt er 1 uur aan en nou in het zicht van de finish toch bijhellen wordt. Hoe komen ze uit bij die tonnen? Dat zal bepalend wijzen voor het ronden. Had je binnenste skip binnen of buitenste skip, dat maakt het een hele protte uit. Maar dan moet ik even zien hoe ze lezen ten opzichte van elkaar. Want ik Akkerum meldt hem bij deze top 3. Het is Siekjen, het is Probierjen, Grauw. Die broekt de gijp. Die beziekt toch een orenmanoeuvre in te zetten. De fok naar de andere kant. Hup, de loerte erin. Kunnen we hier winst mee pakken? Want vlak hem net voort, die Douwenvisser. Die Toeke Douwenvisser. Die enige skipper in deze vloot die ze ken, ik ben kampioen West. En die had nou weer het voordeel dat hij wien weer naar die andere kant gaat. Ja, je kon er wel tureluurs van werden, maar nou laat Grauw in één keer boven Jenne Woord. En Huzum had hem nog gewoon op bakboord hingen. Wils de Wimpel duidelijk bij Grauw naar het zuidoosten wiest. En dat betekent dan dat hij wien wat uit het noordwesten waar komt. Jenne Woord volgt het Grauw, maar Huzum doet dat net. En het lijkt wel dat ze er gewoon onder trots zielen, hè. Maar Douwenvisser zocht dat als eerste, handelt als eerste en profiteert op dit stuit optimaal. En dan is het misschien toch nog wat minder ondervinding bij de orenskippers dat ze letter reageren. Het is natuurlijk heegspanning. Je wolle zak graag. Wanneer doch je wat, neem ik net een verkeerde beslissing. Ja, en dan is Douwenvisser natuurlijk in het voordeel. Want die is meerdere keren kampioen geweest. Die had alle situaties al een keer meemaken. Ja, en je wordt maar de sigaret, sigaar of torenbout, wat het maar wees. Wierookstokjes, als het zien word ik al. Sjoen, waar de wien waar komt, dat is een hard drukje. Ja. En nou had ik Huzum die wien. En waar krijgt nou op de finish nog even dat vlaagje? En dan gaat de gonger toch weer wat uit bij alle scootjes. En nou had Huzum misschien wel een iets beetje meer gong. Het wisselt heel tijd. Per 100 meter kan je uit een orenhoeken vallen. En dan profiteert hij weer wat meer. En dan die weer. Grauwster scootje nou in het midden virtueel voorop. Maar wat zei het? Spanning, spanning, spanning. Ze willen zo graag. Hier een voortreffelijk voorseizoen. Verrosten. Bij de eerste prijs op Lemmer Ahoy. En Jere bij de favorieten dit seizoen. Akkerum met Pieter Meter, die leidt je toch nog wel een behoorlijk eindje achter. Maar blijft in de buurt van de toppers. Doch dus goede klassementzaken. En mocht die wien Sableu uit deze hoek, ja, dan loopt Huzum het toch wel weer beter voor als Grauw net al onder het tuig van Huzum voort is. Want Huzum kan hem gewoon wat afdekken nou straks de wien. En Grauw met nog een eindje omheeg. Dat betekent wel dat hij wat dichter naar Huzum tamat. Ja, dat hebben we mooi even zien. De cameraboord je er nou mooi verdel. Had Grauw al vrije wien? Of komt er onder het tuig van Huzum te lezen? Het lijkt het erop dat Huzum nog voorleidt. Hij leidt in elk geval heger in dit seizoen. Maar Grauw rent wat meer naar voren. Maar die mat aans nog een slagje naar die tonneta. En daar kan was leuk kniepen dadelijk. Nou, hij hoeft net als stag, alleen maar hij moet wat heger opsturen.
En de afstand van de scootje onder de boei, die wordt de hele tijd mitten terug. Het team Steven van der Bles, mooi de track en trace, dat kennen wij mooi zien. En daar staat nou dat Grauw dichter bij de tonnen is dan Huzum. Maar Jennewaard is dichter bij de eerste tonnen dan Huzum. Dus virtueel leidt nou Huzum op een derde plak. Maar dat zaait nog niet over de einduitslag. Laten we het daar even op horen. En Jennewaard leidt boord om boord met Grauw. Dus Grauw met Jennewaard rond die aan. Want ze we zeggen de kotter der lezen. Dus ze moeten ine draaien, moeten ze finishen. Dus dit wordt nog heel spannend. En voor hetzelfde komt er straks nog hier van achter nog zetten die de win krijgt. Nou ja, en het is ook nog zo, als er nou één vlaagje komt en dan komt hij als eerste bij Huzum, dan kunnen ze direct nog in één keer verdeel zitten. Ja. Dus er zijn alle keer nog opties. Waar ze volslijn afhankelijk binnen van wat doet die wien op dat laatste eindje. Akrum kroept naar de top 3 ta. Ja, en wat kies je dan? Stuur je er onderdeel, ga je die gong. Ja, dat wordt alweer mooi het tuig aan de andere kant. Ja, ze kennen hem gewoon het fine de wien. Grauw is wat rustiger om boord. En de loert er maar weer in, ja. En Huzum, ja, het is komen die kepers is het hier. Huzum shirt de wien alweer van de hele andere kant komen. En want die shirt achterom, nou, Akrum. Want Akrum had een bol vol hier. En die komt nou mooi een gong op Huzum aanzetten. En ja, het lijkt er wel oer hinnen te denderen. Grauw antwoordt. Kies is echt die koers. Maar je ziet het onder de wimpels bovenin. Die staan hier schrekt links en rechts. En nou beide die kant uit. Het is daar echt heel bot on het wisselen. Goh, wat zult hier een spanning op die scooten wezen. Want elk foutje kan fataal wezen nou, hè? Ja, en zul je dan een hele midje voorop. Zo wordt dan, zon je dan net eens op het podium komen. Maar we zijn er nog net. Hier komt een grote geek op het achterdek om van Huzum. Ja, ze doen het nog niet, maar zal Akrum toch al een beetje omheen maken. Maar ze beziekt je, ik zou een deun mogelijke bedel te gaan om alles maar gewin te gaan die er maar mogelijk is. Hij dendert er doorheen nou. En had Akrum gongen nog om onder Grauw terug te zielen. Dan kun ze van jou naar hier. Want het is op een gegeven moment, als het zo stil is, dan kan het gonkje wat je krijgen uit die vlaag daarvoor ervoor zorgen dat je eigenlijk iets onmogelijks doet. Dat is onder een scootje, onder de turen van een oorscootje deel te zielen. En in hier hebben we 4 scootjes die het alle 4 nog winnen kunnen hier. Zo raar rent het hier naar de finish op de Veenhoop. Maar die aparte wien die er soms helemaal het is, soms uit alle hoeken bij komt. En werd ze alle keer mij ontwrakselen binnen. Huzum op dit stuit. Op het 4e plak. Wilsenies krijgt een paar 100 meter waarom nog eerste lijn. Vrij eerste. Maar laten we net vergeten dat Grauw, Jennewaard en Huzum, en nou ja, Huzum dan respectievelijk in en Grauw 2 en Jennewaard op het 3e startplak starten binnen. Maar Akrum komt van startplak 12 aan. Als 2 nou laatste is, zielt hij je nou mooi om de prijzen. En we sjuggen die wien daarachter al wel wat opkomen. En Jennewaard nog mooi de geek op stuurboord. Denk dat het weer komt. Dus het is hier wel reuze spannend hoe stadig het gaat. Wil ze hier het liedspuntje tuig van Snitsel sjuggen. Want die had deze koprenners ik alweer in het versier. En dan is Pieter Meder gewoon dwaande mij een keusje wat begint te liedje op dat van Douwe Visser van de Snekerpan doet steeds. Van 14 en 1. Als je van 12 naar 1 zielen, dan is dat zelfs echt monsterachtig. Toen we in de omstandigheden wel totaal hoors, maar toen weer de wien. En wat droeg je op een noir? Wat zijn en de hele mannen had die hier ruzie met een noir. Zitten die op een noir of zitten die deuns in elkaar aan? Die lezen werkelijk voor de hier op een maar. Die kunnen eigenlijk net meer manoeuvreren. Wat zijn helemaal geen wien meer.
En deze scootjes zijn alle keer nog dwaande om die tonnen bij Ierzicht te ronden. Wilst de fjouwer koprenners al helemaal aan de andere kant van de mar gaan zitten. Dus dat we straks wachten moeten op deze voor de finish. Nou, dan ben we mooi verder in de tijd. Deze fjouwerscootjes die zullen uitvechten moeten. Waar hier de dij-oerwinning helpt. Maar we kunnen in elk geval constateren dat Jenna Wout en Grauw en Huzum die het starten binnen op 1 en 2 en 3. Dat die ten opzichte van Bolzert minder gunstig lezen. Bolzert zeg ik bedoel Akkerum vanzelfs. Want Akkerum starten vanaf nummer 12. Dus als die in deze groep loopt, dan maakt die de grootste kans op de winst. En nou is het weer Jenna Wout die het dichtst bij de boei loopt. Van de eerste of het tweede rak. En die boei wordt ik gelijk de finishplak daaromheen. De kotterleiter heeks op. En tjug eens even. Ja. Grauw stuurt al achter Jenna Wout. Die jouwt hem ook de ruimte om ertussen te komen. En daarachter moet Akkerum weer ontsluiten. Want maar dat had ik in het Huzum dan. Akkerum loeft Grauw op. Grauw vol daar helemaal naar hinnen. Maar Akkerum en had een geek op bakboord. En Grauw op stuurboord die mat nou mooi grijpen. En ik Jenna Wout mat omheen. Ja. Hier zitten ze. Ja. We luisteren even mooi naar het geschreeuw van de bemanningen. Ja, tjö, en de geek ik van Jenna Wout. Er zit Grauw hartstikke aan. Ik bedoel, Jenna Wout met de geek binnen Helly. We luisteren even mooi wat Pieter meter te zeggen had. Ja. De boei erbij. We lezen op bakboord. Ja, dat hien zit ja, daarom komen ze matten. Jenna Wout die voortwezen matten. Grauw die gaat wel mooi, maar die wordt opsluiten terug Jenna Wout. En Grauw zal, als er een protest uitvalt, een protest tjen trots zetten aan Jenna Wout. Want die gong wel mooi, maar koer net verder. En is het dan toch weer Huzum die, ja, het is altijd ben wat minder honden die dan om een been vechten. Maar hier ben het draaien honden die om een bonken vechten. En zo Huzum daar dan weer van profiteren. Want die zit net in dit geschreeuw en gedroog. Maar die had ik niet wien. Maar had ik niet wien. Nee, dit is nog lang net uit eten. En hoe interessant wordt het dan? Want we hadden nog geen reden vlagjes jongen. Maar dit komt vanzelfs in de buurt van waar jouwt u wol of geen ruimte. Dit kan grote consequenties hebben voor de klassering. En had Pieter Meter hier een punt? Ja, Pieter had alle jochten om te loeven. En Grauw gaat er goed in mooi, die gaat omheeg. En Jenna Wout die houdt heel lang de Gico stuurboord. En dan had je helemaal geen jochten. Dus ja. En Huzum had hem weer eens een keer van de andere kant al. Dan wordt het nou interessant. En die loopt nou heger dan de rest. Die kan nou er in één keer omheen zitten dat er mazzel had. Zo het dan toch het lot hun het beste gezind wezen, want het zou net onderjochten wezen. Maar ze zijn er nog net. En heel volle gong zit er echt nog net in. Ze lezen het hele clubje loopt boord om boord. Oh, en dan waar wordt dan de nummer 5? Ken de Sneker Pan daar dan nog wat in doen? Die had vrij ziel. Ken die mij gong om die kopgroep heen? Het is nog een eind. Maar dat gevocht mij, dat treiental, dat helpt natuurlijk net in de snelheid. Nee, het is en Ken Akkerum daar onderuit zielen. Het lijkt het wel dat hij krijgt een beetje meer wien had dan de oren. Een beetje meer gong, de wien zal hetzelfde wezen. En Snits, oh, die denkt, oh, ik scharrel wel wat terug. Boord on boord. Jenna Wout en Grauw en het scootje van Akkerum. Die draaien liekje voor de dijtitel hier te gaan.
Huzum, daar nog weer jonken. We komen in de buurt van die onderste tonnen. En Huzum, die gijpt maar weer eens een keer, want die had de wien weg van de andere kant. Het is in deze positie Jennewoord wat recht had om als eerste de boei te ronden. We hebben nog geen vlagen, jongen. Dus ja. Ik het net hut, maar het is wel spannend. Nou ja, je ken ik wel even van bemanning. Wissel je soort niet haast ze zag. Ze kennen hoorstappen. Lezen ze Tjimmer Koron. Ja. De snekerpan kroept naar de kopgroep daar. Had vrije wien. Vanuit die lest. En die denkt, als ik nou het gonkje hoor en ik zie Jennewoord op de kont, nou ja, vlak achter de kondel, dan heb ik maar hoe ik ben ik boord en boord en dan maak ik eens eerst om de boei heen en dan zou het zo wezen kennen dat er Snits en Jappie Visser samen eerste worden ken. Maar dit waar ken alles, Freek. Absoluut, maar de spanning leidt op dit stuit van Celsius. Bij Jennewoord, maar ik bij Grauw en ik bij Akkerem, want die lezen het zien elkaar aan. Die kennen haast net een kant uit. Die moeten mij zien draaien om dezelfde tonnen heen. En daar moeten de achterhoede, die wrakselen je nog bij je zicht. Om die eerste tonnen heen te komen. Ja, we kennen haast op de uitsturing van morgen aansluiten als het zo lang gaat het aan het worden. We hebben nog geen antwoord gekregen op onze kijkersvraag. Hoe lang mag je de scootjes terugzien nadat de eerste finish is? Nee, dat wordt nog een heel gerekken hier. Want dat de hele vloot net finish bij wie versprekken, krijgen ze dan alle keer 14 punten. Wat betekent dat voor het klassement? Maar laten we even zien hoe dat je voorin aanrent. Want Jennewoord komt nou toch een beetje los van die treien. En als de wien uit die hoeken komen bloed, dan gaat hij ook als eerste om die tonnen. Daarachter zullen we de startkater lezen. En de ton die komt er ook achter waar. Daar moeten ze heen. Maar ze vallen en ze vallen nog. Want de lijn zal lezen tussen de oranje ton, maar gele pet zoals het heet, en de startkater. Maar Sjug is nooit de snekerpan. Sjug is nooit de snekerpan. Die had gewoon de wien in de zaal. Die had gewoon de vak vol. Die had gewoon een snor voor de kop. Het liep het wel dat de snekerpan hier gast. We sjug hem nog van achter. Het is een inzoombeeld, maar ja, dit soort toch de verrassing van de dag wezen. Komt Jappie Visser hier even om iedereen de loef aan te steken? Het zult toch net weer werden? Die had de gonger in, hè? Hij moet op tijd wezen. Hij moet op 2 scheepslengtes van de ton op tijd het zien skippen. Hij steekt hem er bovenlos. Nee. Het werd Jappie Visser. Die ging hier over alles en iedereen heen. Maar Jennewoord zei het dat hij al 2 scheepslengtes van de ton is. En die zei het net ertussen. Net ertussen. En ik vreeg me, ja, wij kent net goed zien dat hij dat al 2 scheepslengtes van die ton is. Maar het is Jappie Visser die er voor de veiligheid kiest. Nou, dat zit wat in het visserbloed uit Snitswaai. Veiligheid, ja, hij kent er net tussen. Maar hij scout hier in één keer naar het tweede plak daar. Hij vindt het god. Jennewoord. En hij is finished, of net? Gerrit Scott. Jennewoord is finished. Het is Jennewoord in en het is de snekerpan met Jappie Visser, debuterend schipper, die hier op het tweede plakje heel verrassend zijn. Sjog er even aan. Ja, Jappie die leeuwt het nog net. Jappie is helemaal verbjusterd. Die shirt omheen van ik mag nog starten of zoiets. Maar de bemanning, de agressie spat er al. Nou, ze kennen wel een tweede wedstrijd, want de wien begint nou. En wat een enorme climax dan hier in de wedstrijd op de Veenhoop. Want Grauw wordt treden voor Akkerem met het 4e plak. En Huzum, die de hele wedstrijd 4 op kop lei, die moet aansluiten als nummer 5 hier op de finish. Wat een ontlading nog in deze laatste meters voor de finish. Jongen, jongens, en zeg ik eens even uit de koelbloedigheid van Jappie Visser. Ongelooflijk. Wilst wij informatie krijgen, we zullen dat straks even checken, dat er een protest wijze soort in Snits. Dus wij houden nog even een slag om de jerm, als dat allemaal wel klopt.
Maar ja, die snekerpan met Jappie Visser, dat weer wel de sensatie van dat laatste rak. Op volle snelheid naar die kopgroep. En krijgt net snel genoeg om Jenne Woord nog te pakken. Maar wel een heel kreers tweede plak voor eerst. Wij zullen het even uitzieken hoe dat zit met een mogelijk protest en van waar het dan wijzen zou. En dan zou ik wel de track en trace even zien willen van die laatste 100 meter van die finish al. Want we zijn nog lang net finished jammen al deze scootjes. En kunnen we even zien dat Jappie Visser hem reglementair tussenstuts of dat hij nog te vier. Want dat zal waarschijnlijk dan het protest van Grauwwest ha. Die zei, nee jongen, Doviest binnen de 2 scheepslengtes, maar is er net met tussen. Maar ja, dan moet je hem ook nog raadje kennen. En volgens mij koer dat helemaal net meer. Ja, en dit kan nou wel eens een bed zonder einde worden, jongens. Want je leest alle keer nog scootjes die nog om de vorige tonnen nog heen matten. Die binnen nog aan het opkruisen. En die matten dan dat hele rak naar onderen om te finishen. En de laatste... Nou, eerste reactie, Gerard. Ja, machtig. Kijk eens vorige keer. Ja, maar toen waren het drutsketten. Ja, ik ken alweer. Ja, de doos is nog net echt blij geweest. Nee, daar ben ik nou weer bang voor. Het is gewoon, ja. We hebben een route uitzield, dus in principe is de wedstrijd, ja, ze kennen niks vinden om geldig te verklaren. Dus we gingen nou een vaarwetters aan, dus ja, ik denk wel dat het telt. Dan moet je nou ik blij wezen. Ja, zeker. Ik ben wel blij. Maar de finish hier net een schoonheidsprijs. Wat is dit voor zielerij, Gerard? Ja, pinnen hartjes waar en opletten en ja, wij weten dat we hier wel een beetje mij uit de voeten kennen. En 2 scootjes die geen antifouling hebben, die ben nou voor dus ja, ik kan zien dat het toch wel verschil maakt. Morgen moest wat meer achterom starten. Ik een beetje wien, hoe zit het nou daar? Ja, zo mooi, dat maakt het net uit. Die, wij hebben nooit last lijn. Nou, toen we de Griep met Rekkert kwamen, lijn we last en daar lijn in de last. En we krijgen een windje te keer en we varen mooi naar voren. We kunnen elkaar er net dwars zitten, want dat heeft helemaal geen zin. Ja, en wat er morgen gebeurt, dat is morgen. En je moet er per dag bezien. En jij moet er eerst maar even van genieten. Ja, zeker, dat doe ik wel. Even steen ik mooi in het klassement nou. Ja, ik zoek net weten, ik ben er lang mee bezig, dat doet nog zo lang. Ja, ik denk dat Gerard er wel mee aan de gang is, want dat is een sportman puur zang. Die is zo fanatiek als wat. Ik zou zeggen, even uitrusten en dan morgen weer mijn Nijenmoed op Nijbeziekjes zo goed te zien. Ja, vol gas erop. Het mooiste wat er is. Ja, het is moeilijk zien. Jo Jedden de winnaar, Gerard Pietersma, Vliene Ier, ek hier de winnaar. Maar doe wat de hele wedstrijd skrost. Onreglementair wat hij verklaren. En nou is de hoop dat het wel goed komen zal. Hij doet goede zaken. Hij wordt hier de winnaar op de Veenhoop. Voor het scootje van de Snekerpan, wat misschien wel de verrassing is. En dus moeten we even afwachten hoe het nou verder komt. Er zijn 2 dingen die het oors binnen als oors. We zijn hier start van de wal op noemer. We zijn net finished op de wal op noemer. Hoe wordt nou die eindstand bepaald? De eindstand is gewoon zoals we de finish komen. En hoe loeken ze dat weer liek? Want Ingen had natuurlijk een volle langere afstand sealed dan de oren. Hè, die helemaal van achteruit komen. Maar morgen wordt er dus ik net op noemer finished. Dus dan is het 2 keer eenzelfde soort finish. Dus dan ben degene die voorin starten gelijk weer met deze die nou op de finish al kan binnen. Dus gewoon een finish tussen de boeien. Dus morgen ik net op noemer finishen. Ja, even ter vergelijking. Joert Jenne Woord startte Joert als nummer 3. Die won hier Snits. Die finishte hier als 2. Die begon op bordje nummer 10. En Akkerum, die hier Joert 4e wordt, achter Grauw, de nummer 3. Die startte zelfs als nummer 12. En die kunnen dus morgen wel eens profiet hebben van het feit dat ze dan voorin zullen. En daar wordt de einduitslag mijnam met dit verschil. Het is een beetje een ingewikkeld verhaal misschien van Boeten, maar het is wat oorzaaks gebroekelijk in elk geval. Ja, nou ja, het komt even heel kwaad hetzelfde. Iedereen had dezelfde kans en het wordt gewoon lieklutsen. Dat is heel de meters. We hebben ondertussen net dat er
geen protesten meer binnen of dat hij weer inlutsen is. En wie ik net trouwens constateerd, maar wij kregen het via onze collega's terug. En het zat nou liek het geen protest, geen snits. En misschien kunnen we op de track and trace even zien hoe de laatste meters werden van het is inderdaad duidelijk. Snits zit al 4 boord om boord voor de 2 scheepslengtes van die finish. En besluit nog wel heel wijs, heel knap vind ik, want het lonkt om daar tussen te gaan. Want het is dan nog wel een eindje, maar er zit nog maar 1 scheepslengte tussen Jennewaard en Snits. Snits stuurt achter de kondel van Jennewaard. Die denkt, ik weer je het net. En hij grauw kan hem net eens rijden als hij wil, want hij moet hem finishen. En Jennewaard en Snits prikt hem er keurig tussen. En achter Jennewaard is het dus Snits die heel koelbloedig, heel netjes hier een tweede plak maakt het op de Veenhoop van het ziende plak. Hulde voor Jappie Meter. De sensatie van de dag vind ik. Ja, en ik kan constateren dat elke wedstrijd natuurlijk zijn eigen verhaal had. We gaan natuurlijk het verhaal van Willem Zwaag en zijn bemanning gaan op Grauw. Die voor het eerst in jaren, zo'n 2006, weer eens een keer een overwinning pakte. Dat was zijn eerste overwinning. En dit is ik, Jappie Meter, zijn eerste tweede plak. Nou ja, dat wil ik zeggen. Jappie Visser is natuurlijk de opvolger van die vermaarde schipper Douwe Visser. Die het 30 jaar zield had op de Snekerpan. Die nog een keer kampioen geweest is. Dan had je wel even in te vervangen. Ja, en hoe komt het dan zo'n seizoen? Ze beginnen ze met zijn 11e plakje. Maar Joert kunnen we denk ik heel makkelijk constateren dat het verhaal van de dij toch Jappie Visser is. Die in de allerlaatste route van plak 5 helemaal naar voren zielt. Keurig ertussen manoeuvreert en een heel krees tweede plakje verzinnen. Ja, en dan denk je, wat praten die man lang? Ja, dat komt omdat er zo'n aldermachtig groot verschil zit tussen die eerste 5 scootjes, of eerste 4 scootjes en 4 in het. Ik ben de tel, ik al kwijt terug al deze manoeuvres. Eerste 5 scootjes en de middengroep. En de middengroep is er nou de Leeuw van Ljouwerts en de J van Jouweren die we hier onkomen joggen varen. En Ljouwert komt van een trekje in de plak aan. Wiels de Jouwer van een 4e plak aankomt. Ja, grote verschillen Joert. En dus zullen we heel benijd wezen hoe dit alle keer uitpakt aan zijn voor het klassement. De Lemmer druk om het manoeuvreren om richting finish te komen. Hier zit de Ljouwert volle dichter op een wal nog. En maar jongens daar helemaal achterin in de mar, daar heb je hier zicht. 1, 2, 3, 4, 4 scootjes, 3 er nog. Zit haast geen gong in. Ja, die ben nog wel even dwaande, hè, om de finish te halen. En dan is het heel opmerkelijk dat bijvoorbeeld het Jereveen op het tredje plak leidt. Ze starten als 11e. Ze lezen op het tredje plak, maar krijgt voorlang waar die Joert de regen sluit. Drachten op Tolve voorlopig, de hele man op Alve, wat zijn op 10. De Jouwer Njochen. Ja, Ljouwert nou een 8e plak. En daar hing het al een rede protestvlag, zullen we nou. We moeten even uitvinden waar dat is. Dit is het scootje van Ljouwert, maar waar had hij een protest? Het zou dus kunnen dat de uitslag in elk geval in de middenmoord nog wordt veroordeeld. De Jouwer leidt het dichtst bij hadden. Wij hebben 4 camera's, we kennen nooit overal wezen, dus wij hebben even de onleiding mist werd dat protest erin kwam is. En dan na de skippen die finish binnen is de hele mannen die zijn eigen wijze slag ze correct maken door de midden heen opscoot naar het 6e plak. De hele mannen, maar ik de Zuidwesthoek, die leidt nou op het zondeplak. Maar ja, we weten wat er nog in de laatste meters gebeuren kan. Maar daar zit ik weer een heel groot gat tussen hier. Het is toch de hele mannen en... Oh nee, volgens mij is de meer te rijk wat in de war. Want we krijgen nog weer wat oorbeelden. Dus de techniek zal door de warmte een beetje verstoord wezen. Want we moeten het maar even met de camerabeelden oplossen.
Ja, want zoals het nou lijkt is het de Zuidwesthoeken die de kopgroep nou onviert. Van de skippen die nog finishen matten. Daar vlakbij zit Lemmer, daar vlakbij zit Jouweren en daar vlakbij zit Ljouwerts. Mooi de rede vlagen erbij. Ja, wij sjuggen ik naar de bielen en de gang. En ik zou zeggen, geniet maar even van het uitzicht en de finish, want dit kan nog wel even worden. In de Zuidwesthoeken. Hetzelfde beeld. In een scootje, de giek oerstuurboord. En de oren had de wien helemaal van de orenkant. Wils deze skippen nog een beetje wien krijgen. Maar onder hier zien we de grauwsters al. Die het zaal al in de poeder opbergje. En die ben straks al een mooi tijdje ben, ja. Ja, Leiden Vloot in de eerste wedstrijd nog dichtbij waar. Het verschil tussen de eerste en de laatste wie een goede 8 minuten. Dan zullen we hier toch wel hele grote verschillen. Die alles te krijgen met de wien. Of het gebrek aan wien, kan ik misschien beter zeggen. Gewoon scootjes zien hem op het tijd wel mij, sommige oren helemaal net. En dan krijg je dit soort toestand. Dat er soms meer dan een rak tussen het een en het andere scootje zit. Ja, je zult nog eens even naar praten worden, want er is natuurlijk een protte gebeurd. Maar ik ben heel benieuwd hoe de stemming op dit stuit is onboord bij Jappie Visser van de Snekerpan. Toch de opvolger van een grutheid op scootjesielgebied. Die hier zijn eerste echte resultaat zet, al in de tweede wedstrijd. Wat zal dat een heerlijke opluchting voor hem wezen. En wat is zijn verhaal? Dat zien we vanzelfs letter Joert Jerre. Want natuurlijk wordt er een interview opname met de nieuwe skipper van de Snekerpan. Daarover letter meer. Volg je uw site en je hoeft niks te missen. De Zuidwesthoeken in de vierde leidt het dichtste bij de finish. Mocht hij dit plak beet houden, dan pakt hij positie nummer 6. Zo ik knap wijzen, hè? Want hij startte als nummer 14 Joert. En kan dan vooral morgen op januari mogelijk daar voordeel uithalen. Ook daar zullen ze na alle dagen uitgaan van een walstart. Maar ook daar, om het eerlijk te horen,
zal de finish dus net waarom wijzen bij het bordje om te compenseren met Joert. Heel stadig krijgt de Zuidwesthoeken de finishboei in zicht. Volgen terug Lemmer die een wat hegere koers had. En dan was eindelijk boord om boord Ljouwert en de Jouwer. En dat doet Willem Zwager ik hele goede zaken voor het klassement. Want hij komt van een trekkende plak aan. Ja, opmerkelijk dat er dan toch zulke grote verschillen binnen van startplak en finishplak. En Blauwe, die rode vlaggen ik hing in. We zeggen een rode vlaggen bij het scootje van Ljouwert, maar het is nou net te zien dat hij er nog in zit. En waar weet ik net zien waar dat mogelijke protest is. Het zal geen invloed hebben, denk ik, op de top van het klassement, op de eerste 5-6. Maar misschien in de middenmoot werd al die scootjes binnenlanceerden. Zo die daar nog eens een plakje scoren kennen. En waar mij het een beetje verraste hoe die finish erin lag. Want nou heb ik het de hele tijd toe 2 scheepslengtes. Want dat zou bij een boeironding onderhaan wezen. Maar die kotter luidt op een heel oud plak dan weer de finish boei luidt. En of ze moeten van oorskip al finished wezen. Want in feite hier Jappie Visser dan, al de rond te west hier, ik gewoon de tussenscoren mocht. Als Gerard hem net raadje koe. Want dan hield de 2 scheepslengte regel helemaal net. Ik hier het idee dat ze die boei eerst de ronde moesten en in de ronding dan dat die finish lag. Maar we zullen het grift nog eens een keer waarom zien. Want daar luidt de rode boei. Dat is de finishlijn die een lijn vormt met de oranje boei met gele pet. Wils de Zuidwesthoek al finished is, dat hebben we even net mooi kregen. Maar die is dus op een 6e plak eindigen. En die kwam van plak 14. Dus Starum, Auke de Groot, had hier een prachtige wedstrijd zieltje. En nu komen er 3 scootjes Jonker naar Noir. Lemmer, Ljouwert en de Jouwer. De echte middenmotors in deze wedstrijd dus. Ljouwert luidt Boppe de Jouwer. En die zal waarschijnlijk, maar dan moeten we helemaal op een lijn lezen. Ja, dit is nog even verrassend om te zien waar hier van deze treien als eerste door de lijn hier. Lemmer is als eerste oer de streek heen. Die troeft Jouweren en Ljouwert al, lijkt het. En dan lijkt het erop dat Ljouwert Jouweren nog in de tang had. Maar hoe luidt die lijn erin? Nou, het lijkt erop dat Jouweren toch Ljouwert nog te pakken had. Maar is dat correct voor of correct na de finish? Nou, het is boord om boord, Jer. Het is boord om boord. En dat is maar één plak waar ze dat zien kennen. En dat is van de Kotter. Maar die loopt net op de startlijn. Het moet een oorskip weten wat op die startlijn loopt. Want die
Kotter, zoals ik al zei, luidt leger dan de startlijn. En is er een oorskip wat je de finish bepaalt? Normaal dus er altijd een zo volle mogelijk een in de wiense finish. Maar ja, we hebben het juist jongen. Wat is in de wien? Dat is juist alle kanten uit west. En deze arme scootjes matten nog helemaal naar de finish daar. Ja, die roeken het frituurvet van Ierzicht en Het lijkt het wel een bier foto. op het terras. Maar ze matten nog een hele eind. Wat zijn hier midden op een mar nog. Voor eerst op het ziende plak. En helemaal daarachter nog de hele mannen Langwaar, Drachten en nou het Jereveen virtueel op het 14e plak. Dan kunnen we constateren dat die misschien hun aanskruwer alvast te pakken hebben. Ja, en wat zijn had heel mooi in de wedstrijd lijnen. Die kwam van nou ja, ik een hele uit de middenwoord wel, uit Sander plak. Maar die heb ik een tijdje heel dicht bij Grauwlijn, of die wien Grauw al voorbij. En dan toch de pech gewoon. Of net de mazzel mijn om. Het is maar correct van welke kant je het besjurren willen. En eindigt je een beetje kleurloos in de middenmoord. Wilt helemaal achterin Jereveen dan nou correct weer voor Drachten leidt. Langwaar op Tolve. Hoe lang gaan we nog door met de livestream? Ja, en dit plaatsje daar kunnen we nog uren zien, want een hele protoscot zit er net meer in. Ik jou even een voorlopige uitslag van het scootjesiel hier op de Veenhoop. We zeggen dat Jennewaard als eerste hoe de streek kwam. Vlak voor de Snekerpan, Grauwtredde, Akkerum Fjouwer, Vijfhuizum, 6 de Zuidwesthoeken. De Lemmer finisht op Zoon, Ljouwert wordt 8e, de Jouwer 9e. En dan ben er nog een tal scootjes op een mar dwaande die finish te helien. Zien wat zijn, Alve de hele mannen, Tolve Langwaar, 13 het Jereveen en 14 Drachten. Nou, die finish die kunnen wij jou net meer in beeld brengen. Wat we wel eens kennen is, voor de uiteindelijke uitslag verwijs ik jou even naar de website waar alle ins en outs en alle interviews opkomen. En graag zien we jou weer morgen bij de livestream op Jennewaard bij wedstrijd 3.